Well, good evening, everyone. Goedenavond iedereen. And I don't know what he just said, Ik weet niet wat hij zei net. so I'll say a few things too. Ik zal ook wat dingen zeggen. I know my name Ron Woolsey was given, Ik heb de naam gekregen van Ron Woolsey. and Michael and I were a part of a number of people that came together and co-founded Coming Out Ministries. Er waren een aantal mensen met elkaar die samen ook Coming Out Ministries hebben opgericht. I have also a church district back in the U.S. Ik heb ook een kerkdistrict ergens in de Verenigde Staten. I pastor 2 churches there. En ik ben predikant van 2 kerken daar. And I spend half of my time in my district Ik spendeer de halve tijd in mijn district. and half of my time in places like the Netherlands. En de andere helft in plaatsen als Nederland. So it is a very busy life, Het is een zeer druk leven. a very busy ministry. Heel druk ministry. But Mike and I, all of us in Coming Out Ministries, really praise the Lord. Maar Michael en ik eren echt de Heer voor dit. That He has called people such as ourselves into ministry. Dat hij dus mensen zoals ons eigenlijk heeft geroepen in de ministry. Now, we formed Coming Out Ministries 8 years ago. Wij hebben deze ministry 8 jaar geleden opgericht. And in these last 8 years, we have traveled all over the world. In deze laatste 8 jaar hebben we overal over de wereld gereisd. And it's just a real honor to be working for the Lord in this way. En het is echt een eer om te werken voor de Heer op deze manier. Especially when you love to travel like Mike does and like I do. Vooral omdat wij beiden, Michael en ik, houden van reizen. We'd like to start this evening with a word of prayer. We willen deze avond beginnen met een gebed. So if you'll join us while we pray. Dus als u ons wil voegen met ons in gebed. Our Heavenly Father, we thank you for this occasion, Onze hemelse Vader, we danken u voor deze gelegenheid. for the privilege of serving you, Voor het voorrecht om u te dienen. for the time that we have to come together this evening Voor de tijd die we hier samenkomen vanavond. and review the wonderful plan of your salvation En het prachtige plan van uw verlossing te bekijken. and how it is sufficient for anyone and everyone. En hoe het voldoende is voor iedereen. No one is too degraded to come to Jesus Christ. Niemand is zo zwaar nedergedaald dat hij niet kan komen tot Jezus Christus. And we marvel how you can take people from totally broken lives En wij zijn verwonderd dat u mensen die totaal gebroken zijn, and recreate them into vessels of honor for your glory. kunt herscheppen tot voertuigen voor uw eer. So be with us tonight, we pray. Wees bij ons vanavond, zo bidden wij. Open our hearts, open our minds. Open onze harten en open onze geest. May we be totally receptive to truth. Dat we totaal ontvankelijk zijn voor de waarheid. In Jesus' name we pray. In Jezus' naam bidden wij. Amen. Amen. Before I start my presentation, we'd like to show you the trailer of our documentary. Ja, we gaan dus even nu kijken naar de trailer van de documentaire die zometeen ook te krijgen is op DVD. It's entitled Journey Interrupted. Het is getiteld De Onderbroken Reis. And it follows the lives of 5 people who were terribly broken. En het volgt de levens van 5 mensen die enorm gebroken zijn. And how the Lord is working in their lives today. En hoe de Heer werkt in hun levens vandaag de dag. And this is about a 2-minute film track. En dit is een filmpje van 2 minuten. And after that, I'll share my story. En daarna vertel ik mijn verhaal. Okay. Do we need to dim lights or? No, it's Okay. good so, I think. I would look in the mirror and I would punch myself in the face and I would scream at God and I would yell at him and I would say, "Why, God? Why? Why did you create a boy when I was supposed to be a girl?" So I prayed and I said, I don't want to live, Lord. Take me now. I just don't want to go through what's coming. I felt dirty. I felt, I had been tainted. I thought, okay, well, obviously this is something that I can't really tell anyone about. I'm crying in my bed at night because these things are happening, and Jesus, I can't hear him anymore.
And I said, how dare you say that I'm an abomination when you made me this way? That's not fair. I didn't choose this thing. I didn't want this thing. Why would I join a religion that tells me that I'm just going to die for being who I am? Is this a different God than I was acquainted with when I was little? I finally decided to just accept who I was and give up. I believed that I was gay and that it didn't match up with God's word. And I was like, oh well, I don't know what to do about that. I just kind of pushed everybody aside, including my mom. I just felt like nobody else has been there. Why would she? I was desperate to be secure in my sin. I did whatever I could. I was willing. Tell me lies. Tell me lies. Lie to me. I found myself on my knees at the end of my bed, and I said, God, I don't know how you could forgive me. You still want me? Because everybody else rejected me. Everybody else turned their back on me. You want to go too now? It's as though the devil was not going to let me go. And if he could not entice me, he would turn to violence. It's time for us to talk about this. It's time for us to offer help. If he is who I've been reading that he is, it all makes sense. How like God to show me that when I really just started opening up myself and making myself the most vulnerable I've ever been in my entire life, that what I get instead is not rejection, but acceptance. I shed my blood for you so that you can claim this victory. It's freely yours. All you have to do is give your heart to me. We have, in our ministry, we have one of the many favorite texts in Revelation 12, verse 11. In Openbaring 12, vers 11 hebben we een van de meest favoriete teksten. And it says here, they overcame him by the blood of the Lamb. Daar staat, ze hebben hem overwonnen door het bloed van het lam. And by the word of their testimony. En door het woord van hun getuigenis. And they loved not their lives unto the death. En ze hebben hun leven niet lief gehad tot de dood. I used to wonder about that text of scripture. Ik vroeg me altijd af wat dit betekende in de Bijbel. What does it mean by the blood of the Lamb and the word of our testimony? Wat betekent het door het bloed van het lam en het woord van de getuigenis? And then I came to this understanding. En toen kwam ik tot dit begrip. It's one thing to tell the story of Jesus. Het is één ding om het verhaal van Jezus te vertellen. It's another to live the life of Jesus. En het is iets anders om het leven van Jezus te leven. We know from 2 Corinthians that Satan transforms himself into an angel of light. We weten uit 2 Korinthe dat Satan zichzelf veranderde in een engel des lichts. And light represents truth. En een licht dat lighted represents truth. Dat de waarheid vertegenwoordigt. And Satan is very clever at deceiving people with truth. En Satan is heel slim om mensen te misleiden met de waarheid. And the text goes on to say, de tekst gaat verder en de tekst die zegt, therefore it is no great thing if his ministers also be transformed as the ministers of righteousness. En daarom is het ook niet heel groot iets dat de predikanten ook worden eigenlijk veranderd als de predikanten van gerechtigheid. And so we have a world of Christian ministers. En we hebben een wereld van christelijke predikanten. All of whom can tell the beautiful story of Jesus. En iedereen kan het prachtige verhaal van Jezus vertellen. Some of these very popular charismatic preachers bring hundreds of people to the altar. Sommige mensen van deze predikanten zijn heel erg charismatisch en die brengen honderden mensen naar het altaar. To give their hearts to Jesus. Om hun harten aan Jezus te geven. But what is the word of their testimony? Maar wat is het woord van hun getuigenis? Some of these preachers, when asked about the law of God, sommige predikanten zullen vragen naar de wet van God of niet they vragen. say, Not asking. Don't worry about the law of God. En die zeggen dan, nou,
maakt niet uit, die wet van God. It was nailed to the cross. Het was aan het kruis genageld, die wet. Jesus did it all. Jezus deed het allemaal. Imagine, I imagine that Satan himself could tell a beautiful story of Jesus. En ik kan me voorstellen dat Jezus zelf een prachtig verhaal van Jezus... But dat de duivel zelf een prachtig verhaal over Jezus zou kunnen vertellen. I have to wonder about the word of his testimony. Maar ik moet kijken naar het woord van zijn getuigenis. Does Satan live to testify to the love and power of Jesus, to transform the life? Getuigt eigenlijk Satan voor het transformeren van de liefde van God naar ons toe. Zodat we dat kunnen uitleven. No, he doesn't. Dat doet hij dus niet. And so Satan and his ministers of righteousness Dus Satan en zijn predikanten der gerechtigheid can lead people down the broad way to destruction kan de mensen de brede weg opleiden naar de vernietiging. with beautiful Bible truth, Met prachtige Bijbelse waarheden. but incomplete Bible truth. Maar niet volledige Bijbelwaarheid. And that's why I think the word of our testimony is so important. En daarom geloof ik dat het woord van ons getuigenis zo belangrijk is. So in Coming Out Ministries, we like to share our testimonies Dus in deze Coming Out Ministries houden wij ervan om het getuigenis te delen. to inspire others about the incomprehensible love and power of Jesus. Om anderen te inspireren met de onbegrijpelijke liefde van Jezus. We hope you will be inspired by our stories. Wij hopen dat u geïnspireerd raakt door onze verhalen. That you will see Jesus in a broader way, Dat u Jezus zult zien in een bredere weg. a more powerful way. Een krachtigere weg. So I'm going to share the word of my testimony this evening. Dus ik ga vanavond mijn getuigenis vertellen. My father was a dairy farmer. Mijn vader was een zuivelboer. We grew up milking cows. Wij groeiden op door koeien te melken. And we lived in this big, beautiful farm. We leefden op een mooie boerderij. As very young children, we loved playing in the farm. Als jonge kinderen vonden we het prachtig om te spelen op de boerderij. We liked being in the field with our father when he was harvesting grain. We vonden het prachtig om te spelen in de haver terwijl we aan het oogsten waren. And here at the age of 4, just 4 years old, En toen ik 4 jaar oud was, I was sexually molested by one of the farmhands working for my father. werd ik seksueel eigenlijk misbruikt door een van de knechten van mijn vader. That altered my life. Dat veranderde mijn leven. It was a one-time incident, Het kwam 1 keer voor, but it made a profound effect upon my mind. maar het had een diepe invloed op mijn geest. I should have gone to my parents. Ik had naar mijn ouders moeten gaan. I should have told them what had happened. En ik had eigenlijk moeten vertellen wat er was gebeurd. But I felt guilty. Maar ik voelde me schuldig. I felt dirty. Ik voelde me smerig. I was ashamed. Ik schaamde mij. I was not about to tell my parents what I had done. Ik wilde niet vertellen aan mijn ouders wat ik meegemaakt of wat ik gedaan had. And yet I was the victim. En toch was ik het slachtoffer. You see, I don't believe any 4-year-old child is old enough to process sexual behavior. Ik geloof niet dat een 4 jaar oud kind precies kan inzien wat er gebeurt met je als dit gebeurt. I was not mature enough physically, Ik was nog niet voldoende eigenlijk volwassen. mentally, Fysiek, maar ook Emotionally. mentaal, maar ook emotioneel, spiritually, geestelijk. to be able to process what had happened. Om te handelen naar datgene wat er gebeurd was. I just knew that it was wrong. En ik wist alleen dat het fout was. And I did not have I did not have the comfort to confide in my parents about what had happened. Ik was er niet gerust op om dat aan mijn ouders toe te vertrouwen. So I internalized it. Dus ik maakte het mezelf van binnen. And since I was not able to talk about it and get healing and comfort, En omdat ik er niet over kon spreken en dat ik daaruit geen troost kon vinden,
my mind just became more and more confused every day of my young life. Werd mijn geest steeds verwarder elke keer in mijn jonge leven. I relived that episode Die episode herleefde steeds weer in mij. every day. Elke dag. My mind was filled with wild fantasies, Mijn geest werd gevuld met wilde fantasieën. uncontrollable thoughts and imaginations. Controleerbare gedachten en voorstellingen. And so this was how I was introduced to sexual behavior. En zo maakte ik dus kennis met seksueel gedrag. By the next year, when I was only 5 years old, Het volgende jaar, toen ik slechts 5 jaar oud was, I began playing the piano. begon ik piano te spelen. And that was different from the other boys in my peer group. Ik was dus anders eigenlijk dan andere jongens van mijn leeftijd. And so I was teased and mocked for playing the piano. Dus ik werd geplaagd en de gek werd mij gestoken dat ik piano speelde. Also, I developed a physical problem, Ik ontwikkelde ook een fysiek probleem. I think due to my emotional confusion. Vanwege mijn emotionele verwarring, denk ik. And I was not able to control my bladder anymore. En ik kon eigenlijk mijn blaas niet meer controleren. Beheersen eigenlijk. So I would wet the bed at night. Dus ik maakte het bed nat 's nachts. And I would lose control on the playground. En ik verloor mijn controle als ik speelde. My father thought I was just being lazy. Mijn vader dacht dat ik gewoon lui was. And he began to punish me whenever I would have an accident. En hij strafte mij als ik een ongeluk had. That only made things worse. Dat maakte het alleen maar erger. In fact, at one point, my parents took me to a doctor. En op een gegeven moment namen mijn ouders me naar de dokter. To see if there was something wrong with me. Om te kijken of iets fout was met mij. Because I could not stop that problem. Omdat ik dat probleem niet kon stoppen. And the doctor just said there's nothing wrong with the child's bladder or kidneys. En de dokter zei er is helemaal niets verkeerd met deze jongen, met de blaas en de nieren. He's just being lazy. Hij is gewoon lui. So my father became more abusive towards me. Dus mijn vader misbruikte me nog meer. So as I was growing up from the age of 4, En toen ik dus opgroeide vanaf 4-jarige leeftijd, I felt alienated by my father. vervreemde ik van mijn vader. I feared him. Ik vreesde hem. He would tease me and mock me. Hij plaagde mij en stak de gek aan met mij. And that just caused my brothers to do the same thing. En mijn broers deden dan hetzelfde. I felt unloved. Ik voelde dat er niet van mij gehouden werd. Unaccepted. Niet geaccepteerd. Or basically rejected. En eigenlijk verworpen. And so gradually from that point on I was being pushed away from my manhood. En daardoor werd ik langzamerhand van mijn mannelijkheid afgedreven. As the teasing continued within my peer group. Toen het plagen doorging in bij mijn leeftijdsgenoten. This went on in school. Ging dat door op school. And they would, call me names and tell me to just go play with the girls. Ze scholden me uit en ze zeiden van nou ga met meisjes spelen. I grew up feeling very robbed of my manhood. Ik voelde me beroofd eigenlijk van mijn mannelijkheid. I never felt like I measured up to what I should be. Ik voelde nooit dat ik kon voldoen aan datgene wat ik zou moeten zijn. I was troubled, I was timid, I was confused. Ik was verward, ik was timide. However, in desperately wanting to be accepted, maar ik wilde echt wanhopig geaccepteerd worden. As I entered school, toen ik de school binnenkwam, I did very well in school. Deed ik het heel goed op school. It made me feel good to get the top grades. Ik had een goed gevoel om een prachtige cijfers te halen. To be noticed. Om toch op te vallen. To be praised. Om geëerd te worden. And so I became an overachiever. Dus hij werd echt een strever. I was a straight A student. Hij was echt een hardwerkende student. I continued to work very hard with music. Ik ging verder om heel hard te werken met muziek. And by the time I was 12 years old, I was the church pianist in our church. Toen ik 12 jaar oud was, was ik de kerkpianist in de kerk. Now, growing up in the church, en toen ik opgroeide in de kerk,
being a Christian, I was a very spiritual young person. En ik was een christen en ik was een heel geestelijk jonge I persoon. enjoyed church. Ik hield van de I kerk. enjoyed participating in all the activities. En ik hield ervan om deel te nemen in al die activiteiten. And so by all appearances, I was perfectly normal. En zoals het aan de buitenkant leek, was ik perfect normaal. No one knew what was going on in my head. Niemand wist wat er in mijn hoofd omging. No one knew what had happened to me when I was a 4-year-old child. Niemand wist wat er met mij gebeurde toen ik 4 jaar oud was. And then to make matters worse, En om zaken nog erger te maken, while I was still in elementary school, toen ik nog op de lagere school was, I began being molested by an older student Werd who ik- was a friend. werd ik misbruikt door een oudere student en dat was een vriend. But even then, I felt that I was being accepted and I was being loved. Maar zelfs toen had ik het gevoel dat ik geaccepteerd werd. I didn't er know van how mij to gehouden stop werd. it. En ik wist niet hoe ik het moest stoppen. And that went on for quite some time. En dat ging een hele tijd zo verder. So I'm dealing with guilt and shame. Dus ik ik had te maken met schuld en schande. But I was Schaam. able to live kind of a double life. Maar ik kon eigenlijk een dubbel leven leiden. As I became a teenager, Toen ik een tiener werd, I could be like the other boys and I could date girls. kon ik net zo zijn als de andere jongens en ik kon afspraken maken met meisjes. As a Christian, I was expected to be a gentleman, Als een christen werd er van mij verwacht dat ik een gentleman zou zijn, to be proper. om normaal te zijn. And I could do that, En ik kon dat doen, even though I was more attracted to the boys. zelfs wanneer ik eigenlijk meer aangetrokken voelde aan de jongens, naar de jongens. So toe. I was living a lie. Dus ik leefde eigenlijk een leugen. When I graduated from high school Toen ik het diploma kreeg op de middelbare school and then went on into college, en toen ik naar de universiteit ging, op hogeschool, I was in my second year of college was ik in mijn tweede jaar van de universiteit. Om maar zo te when zeggen. I was no longer able to financially fund my education. Was ik niet meer in staat om mijn onderwijs financieel op te brengen. My parents could not afford to send me to college. Mijn ouders waren niet meer in staat om, financieel gezien dan, om hem naar de school te sturen. I was one of 6 children, Ik was een van de 6 kinderen. and my dad could never afford to send us to college. En mijn vader kon niet zich veroorloven om naar de school te sturen. So as I ran out of funds, Dus toen ik geen geld meer had, I had no choice but to drop out of school. had ik geen keus. Nou ja, dan moest ik de school maar verlaten. And very quickly after leaving school, I was drafted by the military. En heel snel nadat ik de school verlaten had, ging ik de militaire dienst in. In the military, I trained to be a surgical technician. In de militaire dienst werd ik opgeleid tot een techneut eigenlijk, om het zo maar te And I zeggen. really enjoyed working in the medical field. Dus tot een medische techneut. En ik hield ervan om in de medische wereld eigenlijk een baan te hebben. After my training, I was sent to South Korea to serve out the rest of my time. En na deze opleiding werd hij gezonden naar Zuid-Korea om de rest van zijn tijd uit te dienen. On Sabbaths, I would go to a mission compound in Seoul, Korea. En op de Sabbat ging hij naar een missie eigenlijk plaats in Zuid-Korea, in Seoul. Zuid-Korea eigenlijk. And I would spend the whole Sabbath there away from the base, the army base. En de hele Sabbat bracht ik door, weg eigenlijk van de legerbasis. At that location, I discovered a number of student missionaries from Southern California. En op die locatie vond ik een aantal eigenlijk zendelingen, missionarissen uit Zuid-Californië. This was in the early days of English language schools. Dit was in de eerste dagen van de Engelse taalscholen. And they were teaching English and Bible to maybe 1,400 students at a time. En ze leerden dus Engels en de Bijbel aan 1400 studenten tegelijkertijd. And it was a wonderful missionary outreach in South Korea. En dat was een prachtige zendingsoutreach, om het zo maar te zeggen, in Zuid-Korea. On Sabbaths, I would get involved with their church programs, playing the piano for their services. En op Sabbat deed ik mee aan kerkprogramma's en speelde ik op de piano. And I became very involved in their program, just on that one day a week. En ik werd heel erg betrokken bij dat programma, 1 dag in de week.
At the end of my tour of service with the military, Aan het einde van mijn militaire dienst I arranged to be discharged in South Korea. zorgde ik ervoor dat ik ontslagen werd in Zuid-Korea. And I joined the student missionary program. En ik voegde me bij deze studentmissionarissen. I really enjoyed teaching English and Bible. Ik vond het prachtig om Engels en de Bijbel te onderwijzen. I found it interesting, though, that all of those teachers were from Southern California. Ik vond het interessant dat al deze leraren uit Zuid-Californië kwamen. And I thought they talked a little funny. En ik zag dat ze wat apart spraken. I was born and raised in the South. Ik groeide op in het zuiden en daar werd ik ook geboren. And I had a Southern accent. En ik had een zuidelijk accent. And I thought it would be fun to teach my students to speak English with a Southern accent. En ik leek mij grappig om de studenten te leren om een zuidelijk accent, met het zuidelijk accent. All the other teachers were teaching proper English, I suppose. Al die andere onderwijzers die leerden juist Engels, ga ik vanuit. And just for fun, I taught my students some funny phrases. En alleen voor de grap leerde ik mijn studenten wat grappige zinnen. Do you know the difference between a Southern accent and a... No? Weet u het verschil tussen een zuidelijk accent en... Well, one day I heard my Korean students going down the hall. En op een dag hoorde ik mijn Koreaanse studenten naar beneden gaan in de hal. I heard one say, "Hi, y'all." En ik hoorde, hi joh. Hi, y'all. Hi y'all. Ja. Y'all come back now. Y'all come back now. Ja, y'all komt terug nu. See how funny it is when you hear someone... Ja, dus Ja. probeer een beetje na te It doen. was hilarious to hear Koreans talking that way. Het was lachwekkend om die Koreanen zo op deze manier te horen praten. But we had a lot of fun together. Maar we hadden heel veel plezier I samen. just really enjoyed mission work Ik vond missiewerk geweldig. and finding ways to make it fun and interesting. En om wegen te vinden om het toch leuk te maken en interessant te maken. Soon after that, I was asked to go way down south. En kort daarna eigenlijk werd mij gevraagd om naar het zuiden te gaan. To South Thailand. Naar Zuid-Thailand. I was asked to direct a new school down there. En mij werd gevraagd om een nieuwe school daar directeur van te worden. So I spent another 14 months in that area. En dus spendeerde ik nog 14 maanden in dat gebied. And there again, I really enjoyed a new culture, the Thai culture. En daar genoot ik eigenlijk van de nieuwe cultuur, de Thaise cultuur. And by the time I was ready to finish my tour of service there, En tegen de tijd dat ik mijn dienst daar echt zou beëindigen, I realized what I wanted to do with my life. toen realiseerde ik mezelf wat ik met mijn leven zou willen doen. This is one of my student missionary pictures when I'm washing my puppy. Nou, dit is hij wanneer hij zijn hondje eigenlijk, puppy, bekijkt. But I decided to go back to college Maar ik besloot om terug te gaan naar de universiteit. and train to be a medical missionary. Om een medische missionaris te gaan worden. I love the Lord. Ik hou van de Heer. I loved mission work. Ik houd van het missiewerk. I loved people. En ik hield eigenlijk ook van mensen. And I was spiritual. Ik was geestelijk. So I enrolled in the School of Theology. En ik schreef me in voor de school van theologie. And also in the pre-med program. En ook in de pre-med, in de Pre-medicine. pre-medicine. Preparing for medical school. Ja, dus eigenlijk de voorschool voor een medische school. The plan was, by the time I finished theology training, En het plan was, wanneer ik mijn theologische training zou beëindigen, I would have had also enough science classes to be able to qualify to go to medical school. had ik ook genoeg wetenschappelijke klassen zouden hebben doorlopen om naar de medische school te gaan. But even though I was making all of these good choices in my life, Maar zelfs al nu ik dacht dat ik de goede keuzes maakte in mijn leven,
The problem that started when I was 4 years old Het, was growing and growing in my head. het probleem dat begon eigenlijk toen ik 4 jaar oud was, groeide en groeide en groeide in mijn hoofd. I found myself, the more mature I was, En hoe volwassener ik werd, the more I found myself attracted to the same gender. hoe meer ik mezelf aangetrokken voelde tot hetzelfde geslacht. I didn't want that in my life. Dat wilde ik niet in mijn leven. So I came up with a solution. Dus ik kwam met een oplossing. I know how to fix that problem. Ik weet hoe ik dat probleem moet fixen. I'll just get married. Ik ga gewoon trouwen. Wouldn't that solve every problem? Zou dat niet elk probleem oplossen? I see people here that are obviously married and they're smiling. En ik zie hier dat er mensen zijn die getrouwd zijn waarschijnlijk en toch glimlachen en I glimlachen. think we all agree marriage is not the solution to problems. En ik denk dat we het erover eens zijn dat een huwelijk niet de oplossing is voor een probleem. It can actually be the beginning of problems. Het kan zelfs het begin van problemen zijn. If we're not married to the right person Als we niet getrouwd zijn met de goede for the persoon, right reasons, om de goede redenen, truly in love, echt in liefde, with the right chemistry, met het juiste chemische and with dingen. physical attraction, Fysieke and with attractie. and with the blessing of God. En met de zegen van God. But no one could tell me that I was making a mistake. Maar niemand kon me vertellen dat ik een fout maakte. I was 24 years old. Ik was 24 jaar I knew what I was doing. en ik wist wat ik deed, I thought. dacht ik. Well, I chose to have a Christian wife, Ik koos ervoor om een christelijke vrouw te hebben, a Christian home, een christelijk huis, to make Christian babies, om christelijke baby's te maken, to have a Christian education, om een christelijke opvoeding te hebben, to prepare a life of Christian service. om een leven te leiden van christelijke dienstwerk. What could go wrong? Wat kon er nog meer verkeerd gaan? Marriage did not solve the problem in my head. En huwelijk loste niet het probleem op in mijn hoofd. It only made it worse. Het maakte het alleen maar erger. It was not a substitute for what I was craving. Het was geen eigenlijk vervanging voor datgene wat ik mee worstelde. So I continued to struggle. Dus ik worstelde maar door eigenlijk. And all of this was still in my head. I had never done anything overtly. En alles speelde zich af in mijn hoofd en ik heb het nooit eigenlijk openlijk gedaan. As I was preparing for graduation, my senior year, Toen ik me voorbereidde op mijn diplomering, mijn laatste jaar, I was surprised to be called into the head of the department for theology. was ik verrast eigenlijk om geroepen te zijn als hoofd van het departement van theologie. And there I was given a call into pastoral ministry. En daar kreeg ik een oproep voor pastoraal dienstwerk. I was graduating at the top of the class. Ik kreeg een diploma als de beste van de klas. And I suppose I was getting a first call. En I suppose you get a first call? A first call into ministry, a Ja, preferential choice. Hij dacht dus dat hij een voorkeur kreeg omdat hij zo'n hoge cijfers had. And it was to a very large Adventist church. En dat was voor een hele grote adventkerk. Well, I panicked at that call. Maar kreeg hij ook. En hij panikeerde dus, kreeg dus paniek bij deze oproep. My mind had been thinking about medical school. Ik dacht steeds aan een medische school. I was not prepared to go into pastoral ministry. Ik was helemaal niet voorbereid om in een pastorale bediening te gaan. And I panicked. En ik kwam in paniek. And I turned down the call. En ik wees eigenlijk de oproep af. With the explanation that I had one more class in physics and then I was off to medical school. Met eigenlijk de verklaring dat ik nog één les moest volgen in natuurkunde en dan zou ik dus naar de medische school gaan. So graduation day came. Dus de diplomering kwam. And I graduated with honors. En hij kreeg een diploma met speciale vermelding. With that degree in theology. Met die graad in de theologie. And then my world unraveled. En toen ging mijn wereld eigenlijk aan de gang. I ended up
bringing my marriage to a devastating end. En mijn huwelijk kwam tot een verwoestend einde. I had not prayed about that call to ministry. Ik had niet gebeden voor die roep om in het dienstwerk actief te gaan zijn. Which was a big mistake. En dat was een grote fout. In fact, I had virtually stopped praying for quite some time. Eigenlijk was ik opgehouden met bidden al een behoorlijke tijd. I started reasoning En ik begon te redeneren. that I'm majoring in theology. Als ik dus een graad had in de theologie. We study Bible all day long, every day. En door de Bijbel steeds elke dag te bestuderen. We have prayer before every class. We hadden een gebed voor elke klas. And I began to allow that to take the place of my private, personal time with the Lord. En ik verving dit eigenlijk dat kwam in plaats van mijn persoonlijke tijd met de Heer. And in the end, I lost my connection with the Lord. En aan het eind verloor ik mijn verbinding eigenlijk met God. So I graduated with that degree with a lot of Bible knowledge. Dus ik kreeg een diploma en uiteindelijk met een heel veel Bijbelse kennis. But without the intimate relationship with the Lord that I needed. Maar zonder eigenlijk de intieme relatie met de Heer wat ik nodig had. And overwhelmed by temptation. Dus overweldigd door verleidingen, verzoekingen. I fell into the gay life. Kwam ik in het homoleven terecht. I was honest with my wife. Ik was eerlijk tegenover mijn vrouw. And told her what was going on in my mind. En ik vertelde haar wat er in mijn geest speelde. Of course, she was totally surprised. Natuurlijk was ze totaal verrast. Very hurt. Zeer aangedaan of verwond eigenlijk. But she was a Christian. Maar ze was een christen. And she loved me. En ze hield van mij. And she wanted to work through this problem. En ze wilde zich door dit probleem heen werken. She wanted us to go to counseling together. Ze wilde dat we samen counseling zouden gaan doen. And she was very forgiving. En ze vergaf mij alles eigenlijk. So I agreed to go with her to some counseling. En ik was het eens om met haar naar counseling te gaan. Now I'll have to say at that time, ik moet zeggen dat tegen die tijd, within the church there was no discussion about homosexuality. dat er in de kerk geen enkele discussie was over homoseksualiteit. There were no seminars. Er waren geen seminars. There were no resources. Er waren geen bronnen. And no one that I felt I could trust to talk to. En er was niemand die ik vertrouwde waar ik tegen kon spreken. I didn't know another person who was gay. Ik kende niet iemand anders die ook homo was. I felt all alone with my struggle all those years. Ik voelde me helemaal alleen met deze worsteling al deze jaren. And as I lost my hold upon the Lord. En toen ik mijn vertrouwen aan de Heer verloor, I was overwhelmed by the supernatural efforts of Satan. Was ik overweldigd door de bovennatuurlijke pogingen van Satan. But I did agree to go with her to some counseling. Maar ik was het met haar eens om de counseling aan te gaan. And I was very disappointed in what happened. En ik was zeer teleurgesteld met wat er gebeurde. And we're talking about psychiatrists and psychologists. We hebben het over psychiaters en psychologen. Professional counselors. Professionele adviseurs. Some pastors. Predikanten. Some of them very prominent pastors in our denomination. En enkele zeer belangrijke predikanten in onze kerk. I know one name, if I were to mention it, you probably would know him today. En ik ken één naam, als ik die nu zal noemen, dan kent u hem waarschijnlijk allemaal. He was that prominent. Hij was zo prominent. And after talking to me, this was the message that went to my wife. En nadat hij met mij gesproken had, was dit de boodschap aan mijn vrouw. They would generally counsel her. In het algemeen adviseerden ze haar. And say, you need to just divorce this man. En ze zeiden tegen haar, je moet gewoon van die man scheiden. Get on with your life. Ga verder met je eigen leven. That kind can never change. Dat soort kan nooit veranderen. Now, I felt hopeless and helpless already. Dus ik voelde me al hopeloos. But I didn't expect to hear that from people who should have answers. Maar ik
had het niet verwacht voor mensen die antwoorden zouden moeten hebben. It was like pulling the rug right out from under my feet. Het was net alsof men het kleedje onder mijn voeten vandaan schoof. So I became angry with the church, Dus ik werd boos op de kerk, angry with God, boos op God. and I began to reason En ik begon na te denken that if God could not change and help someone like me, dat als God mij niet kon veranderen, zo iemand zoals ik, then he is an impotent God rather than omnipotent. dan is hij een onmachtige God in plaats van een machtige God. And if he could help me but chose not to, En als hij mij zou kunnen helpen, maar ervoor koos om mij niet te helpen, then he's not a God of love. dan is hij geen God van liefde. And if he could change me at the second coming of Jesus, En als hij mij zou kunnen veranderen bij de tweede komst van Jezus, then why couldn't he change me now? waarom kan hij mij dan nu niet veranderen? Right? Toch? And if he can but he doesn't, En als hij dat kan, maar dat doet hij niet, then whose fault is it that I'm gay? wiens fout is het dan dat ik homo ben? Do you see that circular reasoning? Ziet u deze cirkelredenering? It all came back to it being God's fault. Het kwam er allemaal op neer dat het Gods fout was. And many gay people have that thinking today. En veel homo mensen denken op deze manier vandaag de dag. And I really think it's because people in ministry that should have answers En ik don't. denk echt dat mensen eigenlijk in de kerk en in de ministry die antwoorden zouden moeten hebben, die hebben geen antwoorden. Many people in ministry, even today, don't believe God is that powerful. Heel veel mensen in die ministry denken dat God niet zo krachtig is, zo machtig is. Or that he hates homosexuality so much he doesn't care if they're lost. En dat hij homoseksualiteit zo erg haat dat het niet uitmaakt of ze verloren zijn. So I left with a very distorted view of God. Dus ik verliet eigenlijk dit met een zeer verdraaide gezichtspunt over God. I went into the world bitter and angry against the church and God. Ik ging de wereld in heel bitter en boos tegen de kerk en tegen God. I was labeled as being unchangeable. Ik kreeg het label opgeplakt dat ik onveranderlijk was. So I became unreachable. Dus ik werd niet bereikbaar. I would not go anywhere, Ik ging nergens heen talk to anyone, of tegen iedereen spreken listen to anything, of naar iets te luisteren watch anything, of naar iets te kijken read anything of naar iets te lezen that had anything to do with religion. dat ook maar iets te maken had met godsdienst. I was done. Ik was er klaar mee. Isn't that a sad picture? Is dat geen triest verhaal? A degree in theology Een graad in theologie and totally bitter and angry against God. en totaal bitter en boos tegen God. Oh, it just dawned on me. That's kind of like Lucifer was in heaven. En het kwam bij mij op eigenlijk dat het net zo was als Lucifer in de hemel. Exposed to all of that beautiful truth and glory of God, And, and yet bitter and angry against him. Hij zag al die schoonheid in de hemel en toch was hij bitter tegen God. Let me ask you, how many of you know someone who is gay? Laat me u vragen, wie van u weet er iemand die gay is, die homo is? Yeah, most of us have been touched one way or another by a gay person in our lives. Ja, de meeste van ons zijn dus geraakt door een homo iemand in onze eigen omgeving. The common thinking is, I was just born this way. De gemeenschappelijke opvatting, gangbare opvatting is dat ik zo geboren werd. And one of the lies that Satan puts upon us all is, once gay, always gay. En een van de leugens die Satan altijd op ons plakt is, als je eenmaal homo bent, dan ben je altijd homo. So how do you reach someone who is unreachable? Hoe bereik je dus iemand die niet bereikbaar is? How can someone who is unchangeable be changed? Hoe kan iemand die niet veranderd kan worden, toch veranderen? I want to share with you how the Lord worked to bring me back. Ik wil nu met u spreken over hoe de Heer werkte om mij terug te brengen. Though my father was very abusive towards me as a child and a teenager, Hoewel mijn vader dus zeer mij misbruikte in mijn tienerjaren, he grew out of that. Groeide hij daaruit eigenlijk. And he became a different person. En werd hij anders. My father, after I fell into homosexuality, Nadat ik dus verviel tot homoseksualiteit, mijn vader die...
He was so devastated. Die was zo verwoest eigenlijk. He ended up having a massive heart attack. En uiteindelijk krijgt hij een enorme hartaanval. He almost died. En hij stierf bijna. He was 55 years old, Hij was 55 jaar. which I think is very young. Erg jong, denk ik. He gets younger every day. Ja, elke dag wordt hij jonger. And the doctors gave him 5 years to live En de doktoren gaven hem nog 5 jaar om te leven. if he would have multiple bypass surgery. Als hij tenminste verschillende bypasses zou krijgen. So he asked, what if I don't have the surgery? En dus hij vroeg van, wat gebeurt er als ik deze ingreep niet doe? What is the prognosis? Wat is de prognose? And the same surgeon said, now Mr. Woolsey, Nou, en dezelfde arts die zei, meneer Woolsey, if you don't have this surgery, you probably won't live more than 5 more years. en als je deze ingreep niet doet, dan zal je waarschijnlijk niet meer dan 5 jaar leven. Do you see something funny about that? Zie je daar I niet mean, iets grappigs in? peculiar. Iets vreemds? He was given 5 years to live with or without surgery. Dus hij, of er nu zonder chirurgie ging, zonder ingreep of met ingreep, maakt het niet uit. Hij zou sowieso 5 jaar leven. He checked himself out of the hospital. En toen ging hij uit het ziekenhuis. And he and my mother decided to go to a place and really learn the Seventh-day Adventist health message. En hij en mijn moeder gingen naar een plaats achteraf. En hij leerde daar echt de gezondheidsboodschap kennen van de Zevendedagse Adventkerk. They decided to give God a chance rather than the surgeon. Zij besloten om God een kans te geven in plaats van de arts. And so we'll come back to that a little bit later. En we komen hier zo meteen op terug. But with my father's massive heart attack, I felt so responsible. Maar doordat mijn vader een hartaanval had, voelde ik me zo verantwoordelijk. So I had that to add on top of all of my guilt and shame. Dus bij al mijn schuld kwam dat er nog eens een keer bovenop. My parents were living in the South, in the state of Mississippi. Mijn ouders leefden in het zuiden, in de staat Mississippi. I moved way out west to Southern California. En ik verhuisde helemaal naar het westen, naar Zuid-Californië. And there I continued to live my gay life. En daar leefde ik verder in mijn homo-leven. Away from parents, Ver weg van de ouders, away from anyone who knew me, ver weg van iedereen die mij kende, away from the church. ver weg van de kerk. Just started a new life, En ik begon een nieuw leven. totally in the world. En helemaal in de wereld. Well, my parents, I want to share with you what my parents decided to do. En ik wil met u delen wat mijn ouders nu besloten te doen. First of all, they loved me unconditionally. In de eerste plaats hielden ze van mij zonder enige voorwaarden. And they began to pray for me. En zij begonnen te bidden voor mij. And this is others of my family, En dit zijn de anderen van mijn several familie. generations. Verschillende generaties. They loved me unconditionally. Ze hielden onvoorwaardelijk van mij. And they prayed for me without ceasing. En ze baden onophoudelijk voor mij. My parents could never really afford to travel very much. En mijn ouders konden zich niet veroorloven om veel te reizen. But somehow they found a way to get to Southern California almost every year. Maar op een of andere manier speelden ze er klaar om elk jaar toch naar Zuid-Californië toe te komen. They chose to stay with me in my home. Ze kozen ervoor om met mij te zijn in mijn huis. They loved me. Ze hielden van mij. They loved my gay partners. Ze hielden van mijn homopartners. And they spent time with us. En ze brachten tijd door met ons. They did not condone our behavior. Ze veroordeelden ons gedrag niet. But the way they treated us, Maar de manier waarop ze ons behandelden, we knew we were not condemned. wisten we dat we niet veroordeeld werden. That's kind of the way Jesus works. Dat is ongeveer de manier waarop Jezus werkt. He mingles with those who desperately need his presence. Hij mengt zich onder diegenen die echt wanhopig zijn aanwezigheid nodig hebben. And my parents did this for years. En mijn ouders deden dit jarenlang. I never gave them any hope that I would ever return to Jesus. En ik gaf hen ook nooit enige hoop dat ik ooit maar zou terugkeren naar Jezus. Well, then they developed another, what should I say? They developed another method. They became forgetful. En toen gebruikten ze een andere methode. Ze werden vergeetachtig. Forgetful. Forgetful. Oké.
Every time they would leave my home to go back to their home, Elke keer toen ze uit mijn huis gingen om naar hun huis terug te gaan, they would leave something behind. lieten ze iets achter. And by the time I discovered it, it was too late En to get it to them. in de tijd dat ik dat ontdekte, was het te laat om het nog aan hun te geven. And it might be under my pillow in my bed. En het lag dan onder mijn kussen of onder mijn bed. Let me share with you some of the things they left behind. Laat me delen met u welke dingen ze achterlieten. Every time they left something behind. Elke keer als ze weggingen, lieten ze iets achter. A big, beautiful Bible. Een mooie, grote Bijbel. Well, I wasn't interested in reading it, Ik was niet geïnteresseerd om dit te lezen, but it was from loving parents. maar het was van liefhebbende ouders. So I put it in the bookcase. Dus ik zette het in de boekenkast. Another thing left behind was a 9-volume set. Nog iets wat ze achterlieten was een 9-delige serie. Kind of hard to leave that behind, right? Dat is een beetje moeilijk om dat zo een beetje achter te laten. I began to see what they were up to. En ik begon dus door te krijgen wat ze van plan waren. I never said anything, I just put them away. En ik zei nooit wat, ik zet het alleen maar weg. On another occasion, a 5-volume set. En nog iets, een volume 5-delige serie. My library was getting full. Mijn bibliotheek die raakte zo langzamerhand behoorlijk vol. Another time, I found the story of redemption. En nog een keer het verhaal van de verlossing. And then yet another little book, En nog een ander klein boekje. Steps to Christ. Schreden naar Christus. Those are just the ones I remember specifically. Dit zijn echt de boeken die ik me nog heel specifiek herinner. And I soon had a library of books. En ik had spoedig eigenlijk een bibliotheek van boeken. And I called them my Left Behind series. En ik noemde dit mijn Left Behind serie. Of And I didn't have the serie. heart to throw any of them away En ik had het lef niet om die boeken weg te doen. because I knew these were tokens of love from my parents. Want ik wist dat dit tekenen van liefde waren van mijn ouders. But I just put them in the bookcase not to read them. Maar ik zette ze in de boekenkast om ze niet te lezen. And finally, it is though the Lord decided that it was time for Him to step in personally. En uiteindelijk besloot de Heer om persoonlijk in te stappen. See, the Lord knew that I was not going to go to anyone for any kind of instruction. En de Heer wist eigenlijk dat ik naar niemand toe zou gaan om iets van instructie te krijgen. See, I was humanly unreachable. Ik was menselijk gezien niet bereikbaar. So the Lord worked through my parents to put all of this in my house. Dus de Heer werkte door mijn ouders om dat alles in mijn huis te brengen. And then one night, I had a dream. En toen op een avond had ik een droom. And in this dream, my life was passing before me. En in deze droom ging mijn leven aan mij voorbij. It was not from beginning to end. It was my present life. Het was niet van het begin tot het einde, maar het was mijn huidige leven. Have you ever had a dream where things just kind of work together in a collage from one scene to another? Heb je ooit iets meegemaakt dat je dus een droom meemaakt waar er allemaal een collage van gedachten is, waar er dingen binnenkomen en uitgaan? And this is what was happening in that dream. En dat gebeurde in die droom. All of my activities, my daily activities. Al mijn activiteiten, mijn dagelijkse activiteiten. I was a dance instructor, so my dancing was in that dream. Ik was een dansleraar, dus het dansen vond ook plaats in die droom. I did a lot of inline skating, rollerblading. Ik deed ook heel veel inlijnschaatsen. A lot of partying. Ik deed heel veel parties deed ik aan mee. And another thing I enjoyed doing was hang gliding. En nog paragliding deed ik ook aan mee. Bicycling. Fietsen, dat vond ik ook mooi. I was filling my life with every kind of activity. Ik vulde mijn leven eigenlijk met allerlei soorten activiteiten. Oh, and of course there was also work. En natuurlijk was er ook werk. So you can see my life was just packed. I was not leaving any time for the Lord to talk to me. Mijn leven was volledig bezet en ik leefde eigenlijk. Ik had geen moment voor de Heer eigenlijk beschikbaar om tegen mij te spreken. Now, up to this point of time, the dream was a little dark and gloomy, but very realistic. Tot op dat punt eigenlijk was het de droom een beetje duister, maar heel realistisch.
But suddenly the scene in the dream lit up, became bright. Maar plotseling werd het geheel lichter. En het werd licht. And I looked up to the light, En ik keek naar het licht. and there was Jesus coming in the clouds of glory. En daar was Jezus, die kwam in de wolken van eer, glorie. It was a terrifying dream Het was een verschrikkelijke angstaanjagende droom. because I was lost. Omdat ik verloren was. For me, it was the end of time. Voor mij was het dus dit het einde van de tijd. All of those activities had kept me busy right up until the coming of Jesus, and I was lost. Al deze activiteiten hielden me bezig tot het einde van de tijd en ik was verloren. I woke up terrified. Ik werd wakker en verschrikkelijk bang. But as I sat there in that beautiful darkness, Maar toen ik daar zat in die prachtige duisternis, I remember saying, "Thank God that was just a dream." weet ik nog dat ik zei, ik dank God dat het slechts een droom was. You know, if you're in a lost condition, the darkness is a lot more comfortable than the brightness of the coming of Jesus. Dus als ik realiseerde me dat als je dus in een verloren toestand bent, dan ben je beter af in het duister dan door het licht van Christus. I worked to go back to sleep. Ik probeerde weer te slapen. The next day I got up and went about my life. De volgende dag ging ik weer verder met mijn leven. Put that silly dream behind me. Maar die stomme droom achter mij, It was just a dream. het was alleen maar een droom. Well, sometime later, the same dream came again. En enige tijd later kwam dezelfde droom weer terug. The same terror. Dezelfde angst. And this became a recurring nightmare for me. En het werd een steeds terugkerende nachtmerrie voor mij. And it was not every night or every week or even every month. Het was niet elke dag of elke week of zelfs elke maand. But when I would least expect it, I would have that same nightmare. Maar wanneer ik dat het minst verwachtte, kreeg ik diezelfde nachtmerrie. And this went on for about 3 years. En dat ging 3 jaar zo verder. That's a long time. Dat is redelijk lang. You know, with Jonah, it only took him 3 days. En bij Jona was het alleen maar 3 dagen. But you know, when you consider a day for a year, it's kind of biblical. Maar als je een dag voor een jaar rekent, is het behoorlijk bijbels. For me, about 3 years. Voor mij was het dus 3 jaar. I remember one day coming to the realization. Op een dag kwam ik tot het realiseren. I can keep on blaming God for everything wrong in my life. Ik kan steeds door blijven gaan door God steeds de schuld te geven. Until Jesus does come in those clouds of glory. Totdat Jezus komt in de wolken van glorie. I'm still lost. Dan ben ik nog steeds verloren. My blaming was not solving any problem. Het schuldgeven loste niets op. And so at that point it was though my conscience kicked in because I stopped blaming. En op dat moment My conscience began to work. Begon mijn geweten te werken. Ik Because I stopte was no om de longer schuld te geven. Blaming. Ja, ik stopte om de schuld te geven. Strange things began to happen. Vreemde dingen gebeurden daar. I'd be at one of those gay nightclubs. Ik was in een van die homo-nachtclubs. And I was dressed for the nightclub. Ik was aangekleed voor de nachtclub. Drinking and smoking. Drinken en roken. Dancing and having a party. Dansen en feestjes vieren. And some stranger would walk up to me. En dan kwam er een vreemdeling naar mij toe. And he'd say, "What's a person like you doing in a place like this?" En hij zei, wat is een man als jij wat doe je een man als jij hier in deze plaats, op deze plaats? Isn't that a strange thing for a stranger to say? Is het niet vreemd voor een vreemdeling om dat te zeggen? Well, I was startled the first time it happened. De eerste keer dat gebeurde, was ik toch geschrokken. But it happened on more than one occasion. Maar het gebeurde steeds vaker. It's as though the Lord was really prodding me. Het leek alsof de Heer mij steeds prikte. And these were strangers that I never had seen before and I never saw again. En dit waren vreemdelingen die ik nooit eerder had gezien, maar ik ook nooit weer zou zien. And I remember one time being at a very wicked gay resort in Palm Springs, California. En ik weet nog dat ik een keer in Palm Springs was, een heel slecht plaats eigenlijk, in Zuid-Californië. I had gone there for a week's vacation. Ik was daar voor een week op vakantie. It was a terribly degraded place. Het was een ongelooflijk
slechte plaats. Though it was a very nice resort. Maar het was een mooi I plaats, was mooi sitting- gebied. I was sitting by the pool one day, Ik zat bij het zwembad op een gegeven moment and I was just reading a book, en ik las gewoon een boek. and some stranger walked up to me, En er kwam een vreemdeling naar mij toe. and he says, "What are you reading, preacher?" En hij zei, wat leest u, predikant? I was so shocked. Ik was zo geschokkeerd. I wanted to jump in the pool and not come out. Ik wilde in het zwembad springen om er nooit weer uit te komen. Why was he calling me preacher? Waarom noemde hij mij een predikant? And then I have to wonder, why was I reading the great controversy at that place? En toen vroeg ik me af, waarom las ik de grote strijd op die plaats daar? I don't even know how I took that with me. Ik weet niet eens waarom ik dat met me meenam. But here I'm reading the great controversy by the pool at this resort. En ik lees de grote strijd daar aan dat zwembad. And this man calls me preacher. En deze meneer die noemt mij predikant. But it's though the Lord was putting things into action to really upset me and keep me thinking. En het was alsof de Heer mij probeerde eigenlijk om verwonderd te maken en om mij te laten denken. So, to back up a little bit in the story, Om een beetje samen te vatten. as I stopped blaming God for everything wrong in my life, Toen ik stopte om God de schuld overal van te geven in mijn leven, I began to want answers. wilde ik antwoorden And I krijgen. started researching my life. En ik ging mijn leven na te gaan. It didn't make sense that I was born gay. Het was niet logisch dat ik als homo was geboren. My parents weren't gay, Mijn ouders waren niet and their homo. parents weren't gay, En hun ouders waren niet and homo. so forth and so on. Enzovoort. Where would the gay come Waar from? kwam dat dan vandaan? I was the first person in our family that anyone knew that was gay. Ik was de eerste in mijn gezin of in mijn familie waarvan iedereen wist dat ik homo was. It just wasn't logical that I was born that way. Het was helemaal niet logisch dat ik zo werd geboren. Then I remembered my child molestation. En toen dacht ik weer terug aan mijn misbruik op mijn 4e jaar. Feeling rejected by my father, Ik voelde me verworpen door mijn the vader. pushing away from the male gender in my peer group, Het wegduwen eigenlijk van het mannelijke geslacht in mijn groep waartoe ik behoorde. and I suddenly realized En ik realiseerde me plotseling, I was derailed when I was 4 years old. ik was eigenlijk ontspoord eigenlijk toen ik 4 jaar oud was. I was a perfectly normal little boy up until I was 4 years old. Ik was een perfect normale jongen tot ik 4 jaar oud was. And I was derailed with the beginning of sexual molestation. En ik werd eigenlijk ontspoord met het begin van dit seksuele misbruik. Now, if I could be derailed when I was 4, Als ik dus ontspoord kan zijn toen ik 4 jaar was, why couldn't I be re-railed now that I'm 40? waarom kan ik dan niet weer op het spoor komen toen ik 40 was? To me, that was logical. Voor mij was dat logisch. So I decided to find out, how can I be put back on track? Dus ik besloot, hoe kan ik weer op het goede spoor terechtkomen? So, what do you think I did? Wat denkt u wat ik deed? I did not go to the preacher. Ik ging niet naar de predikant. I did not go to a counselor. Ik ging niet naar een counselor of adviseur. I didn't trust preachers. Ik vertrouwde geen predikanten. They said that kind can never change. Zij zeiden van, dat soort kan nooit veranderen. I didn't want to hear that again. Dat wilde ik niet weer horen. So, I went to my Left Behind series. Dus ik ging naar mijn Left Behind serie. Everything was right there in my house. Alles was daar in mijn huis. I remember pulling out that big, beautiful Bible. Ik weet nog dat ik deze prachtige Bijbel tevoorschijn haalde. And I opened it and I thumbed through it. Ik opende het en ging er doorheen. The language was not what I was used to anymore. En de taal was niet datgene wat ik aan gewend was geraakt. I put it back. En ik legde het terug. I could not read the Bible. Ik kon de Bijbel niet lezen. So I looked in that bookcase. Dus ik keek in die boekenkast. Then I came across that real little book. En toen kwam ik dat kleine boekje tegen. I thought, maybe I can read the little book. En ik dacht, misschien kan ik dat kleine boekje lezen. It's in contemporary English. Het is in eigentijds Engels. And it should be easy to read. En het moet makkelijk te lezen zijn. I opened that book Dus ik opende dat boek. and I could not relax to read it either.
En ik kon me ook niet voldoende op mijn gemak stellen om dat ook te lezen. But I wanted to find answers. Maar ik wilde antwoorden. So I did something that I do not recommend. En dus ik deed iets wat ik niet aanbeveel. I went to the kitchen. Ik ging naar de keuken. And I made myself one of these. En ik maakte mezelf een van deze dingen. That's not a lemon lime slushy. Dat It's is, a margarita. dit is een margarita. I went back to the living room, sat down with my margarita En ik ging terug naar de woonkamer met mijn margarita. in one hand. In één hand I lit up a cigarette with the other. stak ik een sigaret op met die ander. I had a swig and I had a puff. En ik trok wat en ik pufte wat. And I opened the book, En ik opende het boek. Steps to Christ. Schreden naar Christus. You see something wrong with that picture? Ziet u dat er iets mis is met, het boek, met deze foto? Well, as I was trying to read page 1, I also saw something wrong with that picture. En toen ik op bladzijde 1 was, zag ik ook dat er iets verkeerd was met deze foto. My mind could not focus on reading God's word because I was a television addict. Maar mijn geest kon zich niet focussen op Gods woord te lezen, want ik was verslaafd aan televisie. So I said, Lord, I didn't leave you over alcohol or cigarettes. Dus ik zei tegen de Heer, ik hield u niet achter met alcohol en sigaretten. So I'm going to keep on doing this until I find answers in this book. En ik blijf dat gewoon doen, totdat ik antwoorden vind You in show dit me boek. the answer to the real issue, and then we'll talk about margaritas and cigarettes later. U toont me de antwoorden in het boek en dan gaan we spreken over die margarita's en dat roken. So I continued drinking Dus ik ging door met and drinken smoking en het roken and reading Steps to Christ en het lezen van Schreden naar Christus. until about chapter 5. Tot hoofdstuk 5. And then I put out a perfectly good cigarette. En toen deed ik een perfect goede sigaret deed ik uit. I could not do that anymore while reading the Word of God. En ik kon dat niet langer doen terwijl ik het woord van God aan het lezen And was. I'm not going to take the time to read what I have on the screen. En ik ga niet alles lezen wat ik hier heb op het But I scherm. encourage you to read chapter 5 of Steps to Christ. Maar ik moedig u aan om hoofdstuk 5 van Schreden naar Christus te lezen. The chapter on consecration. Het hoofdstuk over wijding, toewijding. And I would just sum it up this way. En ik wil het eigenlijk op deze manier samenvatten. There's nothing that God asks of His children Er is niets dat God vraagt van zijn kinderen. that is not for their own good, Dat niet voor een eigen goed for is. their own joy, Voor een eigen plezier for is. their own fulfillment and happiness. Voor een eigen vervulling van geluk. In fact, God's plan for my life Eigenlijk is Gods plan voor mijn leven far exceeded anything I could even imagine for myself. veel verder ging eigenlijk dan datgene wat ik mij voor mezelf kon voorstellen. I felt so foolish. Ik voelde me zo stom. All these years I was focused on self-gratification. Al deze jaren eigenlijk was ik gericht op het voldoen aan mezelf eigenlijk. Self-love, self-glory, Het liefhebben van mezelf en het eren van mezelf. self-advancement, just Ook- total ook- self. Ook dat ik zelf zoveel mogelijk verder kwam. Steeds over mezelf. How could I compete with what God wanted for me? Hoe kon ik eigenlijk concurreren met datgene wat God van me As a wilde? God of love, Als een God van liefde, a loving Father, een liefhebbende who vader, only wants what's best for me, die alleen maar wil wat het beste voor mij is. and who knows what is best for En me. die weet wat het beste voor mij And is. all heaven would be interested in my happiness. En de hele hemel zou belangstelling hebben voor mijn geluk. How could I compete with that? Hoe kon ik daarmee concurreren? It only made sense Het was eigenlijk heel logisch that I should listen to Him. dat ik naar hem zou moeten luisteren. I read that if anyone is in Christ, he is a new creature. Ik las dat als iemand in Christus is, dan is hij een nieuwe schepping. Old things are passed away. De oude dingen zijn voorbij gegaan. All things are become new. En zie, alle dingen worden nieuw. I learned about the new birth, Ik leerde over de nieuwe geboorte. which consists of having new motives, En dat bestaat uit nieuwe motieven, new tastes, nieuwe gevoel, nieuwe smaak. and new tendencies. Nieuwe eigenschappen.
That's our commentary Neigingen. from the Spirit of Prophecy Dat is het commentaar uit de geest de on profetie. that passage of Scripture. Op deze eigenlijk Bijbeltekst. It goes even further, Het gaat zelfs nog verder. saying that a genuine conversion changes both hereditary and cultivated tendencies to wrong. En een echte bekering eigenlijk verandert zowel eigenlijk de erfelijkheid als de gecultiveerde neigingen naar het verkeerde. I might find that a very surprising statement, Dat vond ik eigenlijk een zeer verrassende uitspraak. but I was now at the point where I was not going to argue with God. Maar ik was nu op het punt gekomen dat ik niet ging discussiëren met God. Even in my addictive homosexual behavior, Zelfs in mijn verslavende homoseksuele gedrag. I opened my heart and my mind Ik opende mijn hart en mijn geest to listen to the words of God. om te luisteren naar het woord van God. I didn't make a decision to follow the word. Ik maakte geen besluit om het woord At this te volgen. point, I was in the listening mode. Op dit punt luisterde ik alleen maar. I was learning Ik leerde before acting. voordat ik iets deed. So I continued my study, Dus ik ging verder met mijn studie. and I'm just going to move through some of these. En ik ga een beetje hier doorheen, snel. I came to Hebrews chapter 4. En ik kwam eigenlijk bij Hebreeën, het vierde hoofdstuk. Where I read that Jesus was tempted in all points like me, Waar ik las eigenlijk dat Jezus op alle punten op dezelfde wijze verleid werd als ikzelf. yet without sin. Toch was hij zonder zonde. That told me that temptation Dat- is not sin. Dat liet me zeggen eigenlijk, zei tegen mij dat verleiding geen zonde is. And I did not have to identify myself by the nature of my temptations. En ik hoefde me niet zelf te identificeren door de natuur van mijn verleidingen. In Hebrews 2, I learned Jesus suffered being tempted. En in Hebreeën 2 leerde ik dat Jezus eigenlijk leed terwijl hij eigenlijk verzocht werd. It was a real struggle for him too. Het was ook voor hem een echte worsteling. And then I began to realize that struggle makes you strong. En toen ging ik me realiseren dat een worsteling je sterker maakt. Where we get into trouble is when we don't struggle with temptation. Waar we in moeilijkheden raken is wanneer we niet worstelen met verleidingen. If we don't struggle, we're giving in. Als we niet worstelen, geven we toe. Well, if Jesus was tempted like me and he struggled like me, Dus als Jezus verleid was zoals ik en worstelde zoals ik, I can be like Christ, dan kan ik zo zijn als Christus. struggling against temptation. Worstelen tegen verleidingen. Isn't that what Christ's likeness is? Is dat niet wat het lijken op Christus is? Resisting the temptations of the devil Het weerstaan van de verleidingen van de duivel. and choosing by God's grace to follow him. En het kiezen door Gods genade om hem te volgen. And then in Hebrews 12, En dan in Hebreeën 12. I learned that Jesus resisted unto blood, striving against sin. En leerde ik dat Jezus eigenlijk tot bloedens toe zonde weerstond. He chose to die Tegen de rather than zonde. sin. Hij koos ervoor om te sterven, liever dan om te So zondigen. does it make sense now when we read in the Word of God, present your bodies a living sacrifice? Is het nou niet logisch voor u dat u uw lichaam moet tonen als een levend offer? Deny yourself. Ontken uzelf. Sacrifice those tendencies, those urges, those appetites. Offer al deze dingen op wat u lekker vindt of wat uw neigingen zijn daartoe. Offer dat allemaal op. Let the Lord work in you to where you too would rather die than yield to the temptations of Satan. Laat de Heer werken aan uzelf, zodat u liever doodgaat dan om toe te geven aan deze verleidingen. And we know that over thousands of years, millions of people that loved God have done that very thing. En wij weten dat duizenden jaren lang mensen
die geleefd hebben, precies datgene gedaan hebben. They're called martyrs. Dat worden martelaren They genoemd. may not have had all the light that we have today, Ze hebben misschien niet het licht wat wij vandaag de dag hebben, but they were willing to die for the little bit of light they had. maar ze waren eigenlijk bereid om te sterven voor het weinige licht dat ze hadden. I began to get really excited about Jesus again. En ik werd echt behoorlijk enthousiast over Jezus op dit moment. So just to race forward with the story, Om even snel verder te gaan met dit verhaal. as I continued studying those books, that Left Behind series, En toen ik verder ging met de boeken die waren achtergebleven bij mij, I devoured all of it. ik snuifde ze allemaal op. I read the whole Bible and all of the commentary, Ellen White commentary. Ik las de hele Bijbel en al het Ellen White commentaar. I read all of those books. Ik las al die boeken. And what happened? En wat gebeurde? I found every answer to every question En wat that I gebeurde? ever needed. Ik vond elk antwoord op elke vraag die ik ooit nodig had. I stood before God with no excuse. Ik stond voor God zonder enig excuus. I could not blame him. Ik kon hem de schuld niet geven. I could not blame the man who molested me. Ik kon niet de man beschuldigen die I mij could misbruikte. not blame my father Ik kon mijn vader niet or my beschuldigen. peers. Of mijn leeftijdsgenoten. I had chosen to give in. Ik had gekozen om daaraan toe te geven. That was on me. En dat was op mij. And I stood honestly before God En and ik said, stond eerlijk I voor God. need my Savior. Ik heb mijn verlosser nodig. Well, there was one big problem. Er was één groot probleem. I was in a gay marriage. Ik was in een homoseksueel huwelijk. It was actually my third lifetime commitment. Het was eigenlijk mijn derde relatie die ik aangegaan The was. first two were disasters. De eerste twee waren rampzalig. This was the one meant for life. En deze was bedoeld om voor altijd te zijn. We loved each other. Wij hielden van elkaar. And though I was convicted, En hoewel ik er overtuigd was I knew my life was a bondage to sin. dat mijn leven eigenlijk in zonde gebonden was And I wanted deliverance. en ik verlossing wilde, I was bonded to this man. was ik eigenlijk gebonden aan deze man. We loved each other. Wij hielden van elkaar. What was I to do? Wat moest ik doen? I struggled with that for quite a long time. Hier heb ik heel lang mee geworsteld. But while I struggled, Maar toen ik aan het worstelen was, what does struggle do? wat doet worstelen met je? It makes you stronger. Het maakt je sterker. As I struggled, I continued studying Jesus. Maar terwijl ik worstelde, ging ik door met het bestuderen van Jezus. And I got to the point that I loved Jesus more than my gay life. En ik kwam op het punt aan dat ik meer van Jezus hield dan van het homoleven. I had to make a choice. Ik moest een keuze maken. And I could not help but make the choice towards the one I loved more. En ik moest eigenlijk wel de keuze maken voor degene waar ik meer van hield. Though it was extremely difficult for me to do, Omdat het heel moeilijk was voor mij om dat te doen, I terminated my relationship with my partner. beëindigde ik een relatie met mijn partner. He lost his mind. Hij werd helemaal gek. He became hysterical. Hij werd hysterisch. And it was as though he became demon possessed. En het was alsof hij bezeten werd door de duivel. He attacked me like he was demon possessed. Hij viel me aan alsof hij door de duivel bezeten was. He began to beat me over the head with anything he could grab. Hij sloeg mij tegen het hoofd met alles wat hij kon krijgen. And he almost killed me. En hij doodde mij bijna. But the Lord spared my life. Maar de Heer spaarde mijn leven. And I wondered, why did the Lord let me go through that? En ik vroeg me af, waarom laat de Heer mij daar doorheen gaan? But I think I know why. Maar ik weet waarom. Because then it was revealed to me who I was really, who really had control of my life. Maar toen werd mij geopenbaard wie echt controle had over mijn leven. Satan had been in control of my life. Satan had de controle over mijn And if leven. he could not keep me in his grasp En als hij me niet in zijn greep kon vasthouden, through lust,
door lust, deception, misleiding, enticement, door het omarmen, vastgrijpen. deception. Misleiding eigenlijk ook weer. Then he would turn to violence. Dan zou hij overgaan naar geweld. Satan was furious Satan was heel boos. because everyone has been hearing once gay, always gay. Want iedereen heeft wel eens gehoord van eenmaal homo, altijd homo. If I came out of that, I would prove Satan to be a liar. En als ik eruit kwam, bewees ik dat Satan een I leugenaar think was. Satan wanted to kill me before I could be baptized. En ik denk dat Satan mij wilde doden voordat ik gedoopt zou worden. But God spared my life. Maar God behoedde mijn leven. And I turned my back on the old. En ik draaide mijn rug om naar het oude. And I immediately left Southern California En ik verliet direct Zuid-Californië. and moved in with my parents, En ik ging terug naar mijn ouders. who had just moved to the Ozark Mountains of Arkansas. En die waren net naar de Ozarkbergen verhuisd in Arkansas. And oh, did I have withdrawal symptoms. En wat had ik eigenlijk symptomen van ontwenningsverschijnselen. Leaving the fast life of Los Angeles Het snelle leven uit Los Angeles te verlaten. for the trees and the bugs and the snakes Voor of de- Arkansas. Voor de bomen en de slangen van Arkansas. It was tough for me to get used to that, to make that transition. Het was heel moeilijk voor mij om die overgang zo te doen. But I made it. Maar ik heb het toch gedaan. And immediately I felt a call to ministry. En onmiddellijk voelde ik een oproep om een ministry te doen. I think just like Jonah, Net als Jona. I had a degree in theology. Ik had een graad in de theologie. I had never used it. Ik had hem nooit gebruikt. I was coming back to the Lord. Ik kwam terug naar de Heer. And the Lord is saying, now I want you to be in ministry. En de Heer zei, ik wil dat je in de ministry bent, de predikant. My reaction was, no way. En mijn reactie was, no way. How could I ever be in ministry? Hoe kon ik ooit predikant worden of in ministry gaan? How would I do it? Hoe moet ik dat doen? I could take an application and my diploma to the conference office. Ik moet mijn sollicitatie naar het kantoor van de conferentie sturen. I'm sure they would be impressed. En ik weet zeker dat ze onder de indruk zouden But zijn. they would realize that was in 1975. Maar ik denk dat ze konden zien, dat was in 1975. This is 1992. Dit is 1992. Where's your resume? Waar is je resume? Resume. Ja, samenvatting. Yeah, where have you been these Waar was je 16, 17 years? waar was dat gat in je curriculum Where have eigenlijk you in die been tijd? pastoring? Waar was je eigenlijk predikant in die tussentijd? You know I did not have a good resume. En ze wisten, u weet van, ik heb geen So- goede verklaring voor dat gat eigenlijk. I had to wrestle with the Lord about this. Ik worstelde met de Heer How hierover. could I ever be in ministry? Hoe kan ik ooit een predikantschap binnengaan? And yet that call was ringing in my head. En toch ging er steeds een belletje van die roep in mijn hoofd. I read in the Bible about how Jesus sent the demoniacs back to Gadara. Back to Decapolis. En ik realiseerde me dat Jezus de mensen terugstuurde naar Decapolis. To tell all the people what the Lord had done for them. Om de mensen allemaal te vertellen wat de Heer voor hen gedaan had. And that was the day they were delivered from demonic possession. En dat was de dag dat ze bevrijd werden van demonische bezetenheid. I thought, well, this is kind of like me. En ik dacht, dat lijkt wel een beetje op mij. So I wrote out my testimony. Dus ik schreef mijn getuigenis op. About 3 to 5 pages. 3 tot 5 kantjes of It's zo. now more like 300 pages. Het lijkt nu meer op 300 pagina's. And I mailed it to everyone I could get an address for. En ik stuurde het per post eigenlijk naar iedereen waarvan ik een adres had. There, I've gone to my friends. Naar al mijn vrienden. 2 weeks later, I got a telephone call. 2 weken later kreeg ik een telefoon. My Bericht. best friend from high school. Mijn beste vriend van de middelbare school. We left the church together. Wij verlieten de kerk samen. Opposite directions, Verschillende kanten but uitgegaan. equally degraded. Maar net zo goed eigenlijk afgevallen. He said, Ron, I'm reading your letter. Hij zei, Ron, ik lees jouw brief.
I'm really impressed with what you're doing. Ik ben echt onder de indruk van wat je doet. I'm happy for you. Ik ben blij voor je. I think it's time for me to come home too. Ik denk dat het tijd voor mij is om ook thuis te komen. And he did. En dat deed hij. He's a pastor in Florida now and has been for years. En hij is nu een predikant in Florida nu en dat is hij jarenlang geweest. But when I saw that response to my little testimony, Maar toen ik dat antwoord zag op mijn kleine getuigenis, that was like the Lord saying, Ron, see, I can use you. en toen dacht ik dat de Heer tegen me zei, Ron, ik kan je gebruiken. I gave my testimony to my parents to read. Ik gaf mijn getuigenis aan mijn ouders te lezen. This was 16 years after my dad's heart attack. En dat was 16 jaar na de hartaanval van mijn vader. He's still living. Hij leeft nog steeds. As he started reading my testimony, Toen hij mijn getuigenis ging lezen, I heard him laughing. hoorde ik dat hij lachte. Now that really disturbed me. En dat verstoorde mij And eigenlijk. I had to interrupt him. En ik moest hem onderbreken. Dad, why are you laughing? Vader, waarom lacht u eigenlijk? This is my testimony. Dit is mijn getuigenis. This is serious. Dit is serieus. He said, I know. Hij zei, dat weet ik. But look, Maar kijk, right here you wrote, the Lord gave me no rest day nor night. maar hier schrijf je eigenlijk, de Heer gaf me geen rust, dag en nacht. And that's funny. En dat is grappig. He said, Ronnie, your mother and I prayed for 16 years that the Lord would give you no rest day nor night. En wij hebben gebeden tot de Heer om jou geen rust, dag en nacht geen rust te geven. Here's our prayer on page 1 Hier is ons gebed op bladzijde 1. and our answer. En ons antwoord. He was laughing for joy. Hij lachte van vreugde. This is the man whose heart I felt I had literally broken. En dit is de man waarvan ik voelde dat hij letterlijk gebroken was. So how do you think that made me feel? En hoe denkt u dat mij dat deed voelen? That I was bringing joy to that very heart. Dat ik vreugde aan dat hart gaf. You see, it's sin that causes pain and heartache and heartbreak. U zegt eigenlijk dat zonde dus dat hartprobleem veroorzaakte. Following the Lord can only bring joy into a person's life. De Heer volgen kan alleen maar vreugde geven in het leven van een persoon. So, I continued wrestling with the Lord about this call in my head to ministry. Dus ik bleef doorgaan met het worstelen van deze oproep om naar mijn ministry te gaan. And I began to pray more about it. En ik begon er steeds meer over te bidden. And I laid down some conditions. En ik stelde wat voorwaarden vast. Lord, if you want me to be in ministry, you make it happen. En ik zei, Heer, als u wilt dat ik predikant word, dan moet u ervoor zorgen dat het gebeurt. But I'll make this commitment. Maar ik zal deze afspraak maken. Wherever I'm asked to go, I will go. I will say yes. Waar ik ook heen word gevraagd, daar zal ik ook heen gaan. And that commitment was made before I was baptized. En deze afspraak deed ik voordat ik werd gedoopt. Today we sometimes face opposition. Vandaag komen we vaak tegenstand tegen. Certain prominent people ask us not to come into their territory. Bepaalde prominente mensen vragen hun om niet in hun territorium te komen. You need my permission. Je moet mijn toestemming hebben. And I have to respectfully say, En ik moet met respect zeggen, I have a commitment to someone else. ik heb een toewijding aan iemand anders. It would be nice to have your permission. Het zou mooi zijn als ik uw toestemming zou hebben. It would be nice to have your blessing. Het zou mooi zijn om uw zegen te hebben. But I'm not asking for it. Maar ik vraag daar niet om. I go where I'm asked to go. Ik ga waar ik heen ga, waar men mij vraagt om heen te gaan. I made a vow to the Lord and I keep it. Ik maakte een eed tot de Heer en ik houd die eed. So here we are. Dus hier zijn we. I didn't get any invitations. Ik kreeg geen uitnodigingen. Well, it's no wonder that I hadn't gotten any. Het is ook geen wonder eigenlijk dat ik gewoon Like geen I enkele said, kreeg. I had not been baptized yet. Zoals ik al zei, ik was nog niet gedoopt. And I had chosen not to be baptized yet. En ik had ervoor gekozen om nog niet gedoopt te worden. I was still smoking. Ik rookte nog steeds.
The Lord was still working with me on that. En de Heer werkte nog steeds aan mij daarover. I did not want to seek baptism until I could demonstrate repentance and victory over sin. Ik wilde niet gedoopt worden voordat ik zou demonstreren, laten zien eigenlijk, dat ik overwinning over de zonde kon doen. So while the Lord and I continued working on the cigarette problem, Terwijl de Heer en ik samenwerkten over het sigarettenprobleem, I continued negotiating. ging ik verder met het onderhandelen. Prayer number 2. Gebed nummer 2. Would you please bless me with a double portion of your Holy Spirit? Wil je alsjeblieft mij zegenen met een dubbele portie van de Heilige Geest? I want to redeem the time I wasted all those years in the world. En ik wil eigenlijk de tijd weer terugvinden, veroveren eigenlijk, die ik heb verkwist in al die jaren. Prayer number 3. Gebed nummer 3. Would you ever trust me again with family? Wilt u me ooit weer een familie, gezin toevertrouwen? I had squandered that beautiful gift of family in my youth. Ik had eigenlijk die prachtige gave van een gezin eigenlijk verkwist in mijn jeugd. At this point I'm fresh out of the gay life. En op dit punt ben ik echt fris uit het homoleven gestapt. I was not inclined in this direction. Ik werd niet in die richting eigenlijk gestoten. But I was praying about it anyway. Maar ik bad er toch om. In my mind, I took my homosexuality. In mijn gedachten nam ik mijn homoseksualiteit. And I hung it on that forbidden tree in the Garden of Eden. En ik hing het op aan die verboden boom in het paradijs. Yes. No matter how delectable that fruit. Hoe aardig dat fruit er ook uitzag. It's on the wrong tree. Het is aan de verkeerde boom. Don't you know the fruit on that tree was delectable for Eve? En Very tempting. Weet u niet dat die vrucht eigenlijk zeer aantrekkelijk was voor Eva? Homosexuality is on the wrong tree. Homoseksualiteit is aan de verkeerde boom. It is no longer an option in my life. Het is geen optie langer in mijn leven. That tree is off limits. Die boom bevindt zich buiten de grenzen. So, Lord, would you ever trust me again with family? Dus Heer, wilt u me ooit weer toevertrouwen, een gezin toevertrouwen? I gave him permission to lead me in that direction. En ik gaf hem toestemming om weer terug te gaan in die richting. And number 4. En nummer 4. Would you restore the gift of music? Wilt u herstellen de gave van de muziek? I squandered that gift all those years in the world. Ik heb eigenlijk al deze jaren verpest eigenlijk in de wereld. I had trained as a church musician. That didn't work well in the world. Ik had eigenlijk geoefend als een kerkmuzikant dat niet goed werkte in deze wereld. And I wanted to dedicate that gift to the Lord. En ik wilde deze gave aan de Heer eigenlijk... My briefcase, please. So, let me tell you real quickly how the Lord answered these prayers. Yeah. The very night I was baptized. De nacht dat ik was... oh, sorry. Dat gaat fout. Yes, thank you. Yeah. Oh, thank you. The very night I was baptized, see, I actually quit smoking. En eigenlijk de avond dat ik werd gedoopt, hield ik eigenlijk op met het roken. And that very night that I was baptized, I was asked to preach the next Sabbath. En de avond dat ik werd gedoopt, werd mij gevraagd om te prediken op de volgende Sabbat. And that was 27 years ago. En dat was 27 jaar geleden. And I have now been in the pulpit, well, from that Sabbath on, I was in the pulpit somewhere every Sabbath. En vanaf die tijd was ik eigenlijk elke Sabbat eigenlijk op de preekstoel. The Lord launched me into ministry the very night I was baptized. De Heer liet me dus gaan in het predikantschap op het moment dat ik gedoopt werd. A year later, I was in a camp meeting. Een jaar later was ik in een campmeeting. And there was a fellow gossiping about me. En iemand die roddelde over mij.
he had heard something about my past, but not from myself. Hij had iets over mijn verleden gehoord, maar niet van mijzelf. And so he was gossiping, spreading rumors. Dus hij was roddelen. And there was another man listening to the gossip. En iemand luisterde naar dat roddelen. So while the gossiper was talking about me, Terwijl die roddelaar over mij sprak, the gossipee was hearing about God, the one listening. degene die luisterde hoorde over God eigenlijk. He was not focused on my failures. Hij was niet gericht op mijn fouten. He was focused on the power of God to redeem someone like me. Hij was gefocust op de kracht van God om iemand als mij te verlossen. And that man came to me En deze man kwam naar and mij he toe. said, Pastor Ron, En hij zei, Pastor Ron, predikant Ron, if God can save you, als God u kan redden, he can save anybody. dan kan hij iedereen verlossen. I said, what do you mean by that? En ik zei, wat bedoel je daarmee? And then he told me what he had heard. En toen vertelde hij wat hij had gehoord. And I had to admit that some of what he heard was true. En ik moet toegeven dat bepaalde dingen wat hij gehoord had, dat het waar was. But then, to my surprise, Maar toen, tot mijn he verrassing, said, would you baptize me? en toen zei hij, wil jij mij dopen? He was already a Seventh-day Adventist. Hij was al een zevende-dags Adventist. But he learned through that story Maar hij leerde door dat verhaal something about God he had never realized before. Iets over God wat hij zich daarvoor nooit had gerealiseerd. He saw the love and compassion and power of God like he had never seen before. Hij zag de liefde en de passie van God wat hij nog nooit eerder daarvoor had gezien. So I call that the gospel according to gossip. En dat noem ik dus het evangelie volgens het roddelen. And I baptized that young man. En ik doopte die jonge man. And 12 other people En 12 andere mensen. there at the end of the camp meeting. Aan het eind van de campmeeting. And as I was turning to leave the baptismal pool, En toen ik me omdraaide om uit het doopvont te gaan, I heard someone entering the pool behind me. hoorde ik dat iemand in het zwembad kwam of in het water kwam. And I turned around and it was my father in the pool. En ik draaide me om, het was mijn vader in het bad. And he said, Ronnie, baptize me too. En hij zegt, Ronnie, doop mij ook. I started to question. Ik begon te vragen. But it's not a good idea to argue with your father in a baptismal pool. Maar het is geen goed idee om met je vader te gaan discussiëren in een doopbad. I got his message. Ik begreep zijn boodschap. He wanted to rededicate his life too. Hij wilde zijn leven ook opnieuw toewijden. So I baptized my own father, Dus ik doopte mijn eigen vader. whose heart I felt I had broken, Wiens hart ik voelde dat ik die gebroken had. whose heart was now filled with joy, Wiens hart eigenlijk gevuld was met and vreugde. who now through me wanted to rededicate his own life to Jesus. En door mij eigenlijk opnieuw zijn eigen hart wilde toewijzen aan Jezus. Isn't that amazing how God works? Is het niet verbazingwekkend hoe God werkt? What he can do with anyone's testimony? En wat hij kan doen met het getuigenis van iedereen. As we were turning to walk away, Toen we ons omdraaiden om terug te lopen, I weg te had to lopen. ask him, Dad, why did you want to be rebaptized? En toen moest ik hem vragen, Vader, waarom wilde jij eigenlijk opnieuw I'll gedoopt worden? never forget what he said. Ik zal nooit vergeten wat hij zei. He said, Ronnie, I want what you have. Hij zei, Ronnie, ik wil wat jij hebt. What did I have? Wat had ik? He saw the Holy Spirit working in a special way in my life. Hij zag de Heilige Geest werken op een speciale manier in mijn leven. And he wanted the same for himself. En hij wilde hetzelfde voor zichzelf. That was an answer to prayer, wasn't it? Dat was een antwoord op gebed, toch? I'm in ministry. Ik ben als predikant werkzaam. Others are noticing the Holy Spirit working with me and through me. Anderen merken eigenlijk dat de Heilige Geest met mij en door me werkt. That's prayer number 2. Dat is gebed nummer 2. Prayer number 3. What was prayer number 3? Wat was gebed nummer 3? Oh, family. Een gezin. There was a young lady at that same camp meeting. En er was een jonge dame op diezelfde campmeeting. She was a single mother at this time. Zij was alleenstaande moeder in die tijd. And I had known her since she was a child. En ik kende haar al sinds ze een kind was. And by the end of the camp meeting, she had agreed to go with me on a date. En aan het eind van de campmeeting wilde ze wel met me op een date gaan.
I had never been interested in her before in my life. Ik was nooit daarvoor geïnteresseerd ik was nooit daarvoor geïnteresseerd in haar leven. When I met her, she was in elementary school. Toen ik haar ontmoette, was zij in de basisschool. And I was in high school. En ik was op de middelbare school. That was a big difference. Het was nogal een verschil. To me, she was a little girl. Voor mij was het een klein meisje. She was in the 8th grade. Zij zat in de 8e klas. I was in the 9th grade. Ik was in de 9e klas. Right. 9th grade? One grade difference. Yeah, but that's elementary and high school, 2 different schools. Dat zijn dus 2 verschillende scholen. I had never thought of her in this way before. Ik dacht er eigenlijk nooit eerder aan op deze manier. Well, she agreed to go with me on this date. Ze ging dus, was het dus eens om met mij even uit te gaan. And she's never forgiven me for bringing my sister along with myself. En ze heeft me nooit vergeven dat mijn zuster ook meeging. But I told her we're going out of town for the weekend. Maar ik zei tegen haar, we gaan uit de stad een heel weekend. To our high school reunion. Naar onze reunie van de middelbare school. I am a pastor. Ik ben een predikant. And we have to avoid the appearance of evil. En wij moeten de schijn van slechtheid vermijden. So, we need a chaperone. Dus we moeten een chaperone, hebben een chaperone nodig. She said, but she's your sister. Maar ze zei, zij is je zuster. But they were good friends. Maar het waren goede vrienden. The 3 of us had a great weekend together. Wij hadden een geweldig weekend samen. And while we were on this date, en terwijl we deze afspraak hadden, my sister came to me. Kwam mijn zuster naar mij toe. She and Claudia had been rooming together. Zij en Claudia die hadden op 1 kamer gezeten. She said, last night Claudia said something I probably shouldn't tell you. En afgelopen nacht zei Claudia iets tegen mij dat ik waarschijnlijk niet tegen jou zou moeten zeggen. And I want to know why you women do that. En ik wil weten waarom jullie vrouwen dat doen. Why do you think like that? Waarom denken jullie zo? We men don't think that way. Wij mannen denken niet zo. Well, I understood. My sister could not wait to tell me what she heard. En ik wist dat mijn zuster niet kon wachten om te vertellen wat ze heeft gehoord. She said, okay, I'm going to tell you. En toen zei ze, oké, ik ga het vertellen. Claudia said last night. Claudia zei laatst. I don't know what your brother is up to. Ik weet niet wat jouw broer van plan is. But I wish he would hurry up. Maar ik wilde dat hij wel op zou schieten. I thought, wow. Hurry up. Ik dacht, wauw, opschieten. The camp meeting was October 22. En de camp meeting was op 22 oktober. This reunion was 2 weeks later. De reunie was 2 weken later. That was our first date. Dat was onze eerste afspraak. And she's saying, hurry up. En ze zei, schiet op. So I hurried up. Dus ik schoot op. I invited her back to Arkansas for Thanksgiving 2 weeks later. En ik nodigde haar weer uit voor Thanksgiving 2 weken later. She came with her son. Ze kwam met haar zoon. And she and I went for a long walk in the forest. En wij gingen samen voor een lange wandeling naar het bos. And I finally did it. En uiteindelijk deed ik het. I asked her if she would marry me. Ik vroeg haar om mij te trouwen. And in my mind I'm hearing hurry up, hurry up. En in mijn geest hoor ik van opschieten, opschieten. And she looked at me and she started laughing. En ze keek me aan en ze begon te lachen. I wasn't expecting that. Ik verwachtte dat niet. And she said, Ronnie, I always knew you were slow. En Ronnie, ik wist altijd al dat je langzaam was. But I never thought it would take you 30 years. Maar ik dacht nooit dat het je 30 jaar zou kosten. I've been in love with you since the 8th grade. Ik was verliefd op jou sinds de 8e klas. Well, who knew? Nou, wie wist dat? So I guess that was a yes. En ik dacht dat dat een ja was. And 6 weeks later we were going to have our wedding. En 6 weken later zouden we onze huwelijk plaatsvinden. People said, you guys are crazy. En mensen zeiden van, nou ja, jullie zijn helemaal gek. Why so fast? Waarom zo snel? I said, we're old. En ik zei, we zijn oud. Why wait? Waarom wachten? And we've known each other for 30 years. We kennen elkaar al 30 jaar. So the day before, just before the wedding, she called me. En net voor eigenlijk de trouwerij belde ze me op. And she said, Ronnie, there's a marimba set up in the church. En ze zei, Ron, er is een marimba
in de kerk. I remember you used to play that in high school. En ik weet nog dat jij dat speelde op de middelbare school. I want you to play for our wedding. En ik wil dat jij speelt op onze trouwerij. And I said, what? I can't play the marimba. Wat? Ik kan er helemaal niet, marimba helemaal niet She spelen. said, oh yes, you can. Just bring some of that old music. En tuurlijk kun je dat. Breng maar van het oude muziek hierheen. She insisted. En ze stond er echt op. So I showed up the day before the wedding. En ik kwam de dag voor de trouwerij. And to my surprise, I could play that instrument. En tot mijn eigen verbazing kon ik dat instrument bespelen. With one day's practice, I played for our wedding. En met 1 dag oefenen speelde ik op de trouwerij. And complicated numbers, like the Lord's Prayer. Heel moeilijke nummers, zoals de gebed van de Heer, Lord's Prayer. With 4 mallets. Met 4 voor. The Lord instantly 4 dingen, ja. restored that gift of music. 4 mollen, ja. Yeah. En the Lord instantly restored that gift of music. En de Heer, eigenlijk direct herstelde hij weer die gave van mij voor de muziek. So can you see how the Lord answered those 4 prayers? Ziet u hoe de Heer eigenlijk al deze 4 gebeden beantwoordde? The night I was baptized, I was launched in the ministry. De avond dat ik werd gedoopt, ging ik het predikantschap It was in. 5 years later that the conference asked me to join them. 5 jaar later vroeg eigenlijk de conferentie om mij bij hun te voegen. But I didn't wait for the conference. Maar ik wachtte niet op de conferentie. I just kept accepting invitations, actually all around the world. Maar de uitnodigingen die uit de hele wereld kwamen, daaraan voldeed ik eigenlijk. I have felt the Lord really blessed me with the Holy Spirit. En ik voelde dat de Heer mij zegende met de Heilige Geest. He trusted me with a new family. Hij vertrouwde mij een nieuw gezin toe. That's from that wedding day. Dat is van die trouwerij eigenlijk. I now had a wife and a stepson. Ik had nu een vrouw, echtgenoot en He een restored stiefzoon. the gift of music. En ik had weer de gave van de muziek teruggekregen. Which I've been able to use in ministry now for these 26 years. Die ik nog steeds eigenlijk in de afgelopen 26 jaren kan gebruiken. Our wedding theme was Isaac and Rebekah. Ons huwelijksthema was Isaac en Rebecca. 2 years later, people were joking. En 2 jaar later maakten mensen grapjes. It should have been Abraham and Sarah. Het had eigenlijk Abraham en Sarah moeten zijn. Claudia was pregnant. Claudia was zwanger. We weren't expecting that. Dat verwachten we niet. And the midwife started questioning us about twins in the family. En de vroedvrouw die zei, ja, er worden tweelingen in de familie. We didn't know of any twins. Wij wisten helemaal niet van tweelingen. But our mothers did. Maar onze moeders And they started naming all the twins they knew about that we had never heard of. En ze noemden alle tweelingen die zij kenden waarvan wij nog nooit hadden gehoord. On both sides of the family. Van beide kanten van de familie waren er tweelingen. That's when Claudia looked at me. En toen keek Claudio mij aan. And pointed the finger. En wees met de vinger. She has a sense of humor. Zij heeft echt een gevoel voor humor. But she was serious. Maar ze was heel serieus. Ronnie, it's time for you to stop praying for second chances and double portions. Ronnie, het is tijd voor jou om te stoppen met bidden voor dubbele porties. Well, a few months later, Zachary was born. En enkele maanden later, Zachary werd geboren. And he was not a twin. En hij was geen tweeling. 19 months later, however, 19 maanden later echter, Natalie was born. werd Natalie geboren. She was not a twin. Zij was geen tweeling. And here's some pictures of the family in the earlier years. En hier zijn wat foto's van het gezin in de vroege jaren. 19 months later, 19 maanden later, we were due for another one. Gingen we voor nog één. And by now I'm getting phone calls from concerned citizens. En nu krijg ik telefoontjes van bezorgde burgers. That we should not be having all of these children in our senior years. Dat we niet al die kinderen moesten hebben in onze oude jaren. Well, we were still in our 40s. Nou, we waren nog steeds in de 40e jaren. Claudia got very ill during that pregnancy. En Claudia werd heel ziek terwijl ze zwanger was. She had a convulsive cough.
that went on for 2 weeks. Ze had een kuch die steeds convulsive, die 2 weken lang doorging. And by the end of that 2 weeks, the pregnancy was terminated. En aan het einde van die 2 weken kwam It was a miscarriage. tot stand. Beëindigde eigenlijk de zwangerschap. And we were very disappointed. En wij waren zeer teleurgesteld. The midwife examined everything. De vroedvrouw onderzocht alles. And then she informed us. En toen informeerde ze ons, Ron and Claudia, there were 3. Er waren 3. She was pregnant with 3. Zij was eigenlijk zwanger van 3. We buried those remains near our home by a beautiful tree. We begroeven eigenlijk de resten dicht bij ons huis, bij een prachtige boom. And that's where we hope to be on resurrection morning. En daar hopen wij te zijn op de opstandingsmorgen. We truly believe God will give us those 3 to raise in heaven. En wij geloven echt dat God deze 3 zal doen opstaan in de hemel, om naar de hemel te gaan. Just a few more recent pictures of our family. Nog enkele meer recente foto's van ons gezin. This is my stepson and his little boy. Dit is mijn stiefzoon en zijn kleine jongen. This is a picture of my oldest, my daughter. Dit is een foto van mijn oudste, from mijn my dochter. first marriage. Uit mijn eerste huwelijk. And the fellow in red is my grandson, her son. En de jongen in het rood is mijn kleinzoon, haar zoon. The interesting thing here is that my daughter and my wife were pregnant at the same time. Het interessante is dat mijn dochter en mijn vrouw tegelijkertijd zwanger waren. So I have a son and a grandson the same age. Dus ik heb een zoon en een kleinzoon met dezelfde leeftijd. And my daughter is 20 years older than my son. En mijn dochter is 20 jaar ouder dan mijn zoon. And this is my older son. En dit is mijn oudere zoon. And some pictures of his little family. En wat beelden van zijn kleine gezin. And he happens to be 20 years older than my daughter. En hij is dus 20 jaar ouder dan mijn dochter. So we have 2 generations, 20 years apart. Dus we hebben 2 generaties die 20 jaar van elkaar gescheiden zijn. And just a few more quick shots of our children. En een paar snelle foto's van onze kinderen. This is our youngest two at a school banquet a few years ago. Dit is onze jongste op een schoolbanket 2 jaar geleden. Yeah, Zachary and Natalie. Zachary en Natalia, of Natalie. Here they are again with their stepbrother Derek. En hier nogmaals met hun stiefbroer Derek. The Lord has been very good to me. De Heer is heel goed voor mij geweest. And our family. En ons gezin. In restoring the years the locusts have eaten. En in het herstellen van de jaren wat de sprinkhanen hebben gegeten. And this is a more recent picture of my wife and myself. En dit is een meer recente foto van mij en mijn echtgenote. I want to close this evening with a little quiz. En ik wilde afsluiten eigenlijk met een kleine quiz. To see how well you were paying attention. En om te kijken hoe goed u hebt opgelet. This is a picture of my parents. Dit is een foto van mijn ouders. And my father was, at what age did he have that heart attack? Op welke leeftijd had hij die hartaanval? Yeah, 55. And 55. the doctors predicted he would be dead by 5 years, would be 60. De dokters voorspelden dus dat hij 5 jaar later, dus als hij 60 jaar zou zijn, dat hij dood zou zijn. He has now passed away. Hij is nu inderdaad gestorven. My beautiful mother is still living. Mijn prachtige moeder leeft nog steeds. But yes, my father has passed. En mijn vader is gestorven. I want to know what you think. Ik wil weten wat u denkt. How old was he when he passed? Hoe What do you think? Hoe oud was hij toen hij stierf? Wat denkt u? 86. 86. That's an interesting number. Dat is een interessant getal. Any other guess? Nog een raad. 91. 79. 79. Actually, he was 90. Hij was 90. Right? Yeah. Isn't that something?
Now, here's what finally I realized. Hier realiseer ik me eigenlijk tenslotte het volgende. Man's method gave Dad 5 years. De methoden van de mens gaven hem 5 jaar. My parents went with God's message. Mijn ouders gingen verder met de boodschap van God. God gave him 7 times 5. God gaf hem 7 maal 5. 35 years. 35 jaar. Isn't that an interesting number? Is dat niet een interessant getal? I find that fascinating. Ik vind het fascinerend. The last 20 years of my father's life, De laatste 20 jaar van het leven van mijn vader and we had beautiful reconciliation. hadden we een prachtige verzoening. God is all about reconciling. En God gaat alleen maar over het We verzoenen. were best friends those last 20 years. Wij waren de beste vrienden deze laatste He 20 was jaren. so supportive of my ministry. Hij steunde mijn bediening zo ontzettend. He would get very emotional for years every time he saw me preach or do music, Elke keer als hij mij zag preken werd hij zeer emotioneel, jarenlang. because his prodigal had come home to Jesus. Omdat zijn verloren zoon teruggekomen was naar Jezus. Another reason to look forward to the coming of Jesus. En nog een reden om vooruit te kijken naar de wederkomst van Jezus. My mother is now 91, Mijn moeder is nu 91 and it appears that she'll still be with us for more years, en het lijkt erop dat zij nog enkele jaren bij ons zal zijn. and we're very pleased about that. En daar zijn we heel blij mee. I don't know that I have time to read this passage, but if you would read 1 Timothy 1, beginning with verse 12. Als u 1 Timotheüs 1 en te beginnen met vers 12 zou lezen, You will see that Paul, the Apostle Paul, was thanking God for putting someone like him into ministry. ziet u dat Paulus eigenlijk God dankt dat hij iemand als hem in de bediening heeft gezet, in de predikantschap gezet heeft. Paul had been a murderer and a blasphemer and all of these terrible things. Omdat Paulus een moordenaar was en een godslasteraar en al deze verschrikkelijke dingen. And then he says, but for this cause, Jesus put me into ministry. Maar hij zegt eigenlijk, daarom plaatste Jezus mij in deze bediening. Here it is. That in me first, Jesus Christ might show forth all long suffering. Dat in mij als eerste eigenlijk Jezus Christus eigenlijk volhardend is geweest. For a pattern to them which should hereafter believe on him to life everlasting. Voor een patroon, voor eigenlijk als voorbeeld voor hen die na ons zouden komen voor het geloof in het eeuwige leven. Paul realized that his conversion was an extreme conversion. Paulus realiseerde zich dat zijn bekering een hele extreme bekering was. And God put that extremely converted person into ministry. En Paulus zette eigenlijk die extreem bekeerde persoon in de bediening of in de ministry. That an extreme conversion simply reveals an extreme God. En dit betekent eigenlijk, en hij wist eigenlijk dat deze extreme bekering leidt naar een extreme God. An extreme God. Naar een extreme God. Extreme love. Extreme liefde. Extreme compassion. Extreme medevoelen. Extreme mercy. Extreme genade. Extreme patience. Extreme geduld. And extreme power. En extreme kracht. Transforming power. Ja, veranderende kracht. So when a person comes to me, dus als er iemand naar mij toe komt and says, Pastor Ron, if God can save you, dan als iemand zegt van Pastor Ron, predikant Ron, als God jou kan verlossen, the homosexual, de homoseksuele, he can save anybody. Dan kan hij iedereen redden. I say amen. Ik zeg amen. That is the word of my testimony. Dat is het woord van mijn getuigenis. That our God is love. Dat onze God liefde is. Nothing is impossible with him. Niets is onmogelijk voor hem. For he is mighty to save. Want hij is machtig om te verlossen. The whosoevers. De wie dan ook. From whatsoever. Van de wat dan ook. Even to the uttermost. En zelfs tot in het uiterste. Exhibit A. En dat is voorbeeld A. There's exhibit B back there. Dat is voorbeeld B daar. Die zit er achteraan en dat is Michael. And he has exhibits all over the world. En hij heeft voorbeelden
overal in de wereld. We all are to be actors on the stage, Wij moeten allemaal toneelspelers zijn op het toneel. called the theater of God's grace. En dat genoemd wordt het theater van Gods genade. So the world around us, Zodat de wereld rondom ons and angels, en engelen and the universe en het universum can see the power and love of our God. de macht en de liefde van God kan zien. What an honor it is to be one of His children Wat een eer is het om een van zijn kinderen te and to zijn. live to His glory. En om in zijn glorie te leven. Amen. Amen. Let's have a word of prayer. Laten we samen gaan bidden. Heavenly Father, Hemelse Vader, thank you so much for being our God, dank u zo dat u onze God wil zijn. for being a God of love Dat u een God van liefde bent. and our Creator God En onze schepper God. and our Recreator God. En onze herschepper God. It pains us to see people of our own faith Het doet ons pijn om mensen van ons eigen geloof te zien. that are turning away from your creative power, Die wegdraaien eigenlijk van uw scheppende kracht. denying the literal creation week. En die ontkennen de letterlijke scheppingsweek. It is no wonder that they also deny the recreative power. Het is ook geen wonder dat ze ook de herscheppende kracht van u ontkennen. That you long to manifest through your children. Waarnaar u verlangt om dat zichtbaar te maken in uw kinderen. But Lord, we know it does not take the majority to prove your truth, demonstrate your truth. Maar Heer, het is ook niet de meerderheid die uw waarheid laat zien. The lies are that, in this case, once gay, always gay. De leugen is eigenlijk van eens homo, altijd homo. We reject the doctrine of once saved, always saved. Wij verwerpen de leer eens gered, altijd gered. And we likewise reject the lie En ook verwerpen wij de leugen. that once lost, always lost. Dat eenmaal verloren, altijd verloren is. Lord, please use us Heer, gebruik ons. in a way that only you can do Op een manier dat alleen u kan doen. to magnify your reality, Om uw werkelijkheid te vergroten. to give the lie to all of Satan's charges. En dat al die aanvallen of de aantijgingen van Satan om die te weerspreken. We know that throughout the Bible you have done amazing things through just a few people. En wij weten dat u door de Bijbel heen geweldige dingen heeft gedaan aan weinig mensen. And we just pray that we are a part of your faithful few. En wij bidden dat we een deel zijn van uw getrouwe kleine aantal In mensen. Jesus' name we pray. In Jezus' naam bidden wij. Amen. Amen. Did they want to ask, or do you want to have some questions? Hebben jullie nog vragen misschien aan Ron? Well, I'll start with one. Hij begint meteen. Because someone always comes to me afterwards. Omdat iemand altijd naderhand naar mij toe komt. They want to know about my first wife and children. Ze willen weten over mijn eerste vrouw en kinderen. What happened? Whatever happened with that situation? Wat gebeurde er met die situatie? Well, you saw my children. U zag mijn kinderen. We've been reconciled. Wij zijn weer opnieuw verzoend met elkaar. What about the ex-wife? Wat met die ex-vrouw? We too have been reconciled. Wij zijn ook weer met elkaar eigenlijk verzoend. Now we cannot go backwards. Wij kunnen niet teruggaan. She's married, I'm married. Zij is getrouwd en ik ben getrouwd. But we can be friends. Maar wij kunnen vrienden zijn. We can forgive each other. Wij kunnen elkaar vergeven. And we can love each other with a godly love En wij kunnen van elkaar houden met een goddelijke liefde. into and throughout eternity. Naar alle eeuwigheid en door alle eeuwigheid heen. One big surprise came to me one day. Een grote verrassing kwam op een gegeven moment naar mij. I was traveling across the country driving, Ik reisde door het land heen and my telephone rang. en mijn telefoon ging. And as I answered the phone, En toen ik mijn telefoon opnam, two people were singing "Happy Birthday to you." en er waren 2 mensen aan het zingen. Happy birthday. Oh, it is my birthday. Okay. Oh ja, het is mijn geboortedag. They finished singing, Ze eindigden met zingen
And I said, well, thank you, that's very nice. En ik zei, oh dank je, dat is heel aardig. Who is this? Wie is dit? They said, why, it's Bernie and Barbie. Ja, het is Bernie en Barbie. That's my ex-wife and her husband. Dat is mijn ex-vrouw en haar man. They called to sing to me on my birthday. Die belden me op om mij toe te zingen op mijn verjaardag. And her husband is a very strong supporter of our ministry. En haar man is een hele goede ondersteuner van onze ministry. He just loves what we do. And he's hij very vindt proud to be associated. Hij vindt het prachtig wat wij doen om daarmee verbonden te zijn. So God is about reconciliation. Dus God houdt van verzoening. Okay, that was the first question. Dat was de eerste vraag. Do I need to come up with a second one? Ja, moet ik nog een tweede stellen? Or do you have one? Of hebt u er een? That's right. Thank you very much. That's very affirming. I'm so clear that I have no questions. Hij zegt dat het heel duidelijk is en dat hij geen vragen heeft. Mike, I guess we can pack up and go home tomorrow. Ja. They have no questions. We kunnen dus eigenlijk naar huis gaan morgen, want ze hebben verder geen vragen, dus dat is simpel genoeg. You may not have more questions. U zult misschien niet meer vragen but I'll hebben. assure you, we have more answers. Maar ik verzeker u, wij hebben meer antwoorden. And throughout our time here, we have much more to present, and I hope you will come. En we hebben zometeen nog veel meer antwoorden en ik hoop dat jullie zullen komen. Because I know you will be blessed. Omdat ik weet dat jullie gezegend zouden zijn. Thank you very much. Dank u zeer. Okay.